is je radio premier. Noorden wie live, Noorden wie live, Noorden wie live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland Noorderwien Live. Leuk dat je erbij bent. 3 uur lang muzikaal vertier. Maar we doen nog volle meer hier. Want we hebben bijvoorbeeld Miss Noorderwien Joer te gast. En hij speelt weer good young eigenlijk, hè Dirk? Nog steeds, hè? Ja, dat best een stuk jonger dan mij. Maar ik net mijn probleem op die oors komen. Maar leuk dat je erbij bent als vlogger, hè? We winnen we bij als vlogger inderdaad, zeg je dat dan? Ja, Hoe is het? Nog leuke dingen die in de laatste tijd? ja wel. Van alles nog wel wat. Een stuk of wat muziektapes aan het Aron. Ja. En, Ik zeg op Facebook nog mooi een soort live-opname hier, hè? ja, klopt. In de Spitgate, mijn eigen studio wat inderdaad. Ik ben wel nog steeds bezig met al wekelijks wat op YouTube en te zetten. Ja. Als voorbereiding van wat er al omkomt eigenlijk. Dus. Ja. En Lon van Taal nog druk bij MEM? Ja, nog steeds. Komende snijden midjes weer een toortje altijd gratis. En daar maak ik elke keer een video van. Dat ik in de meeste night nog even begin. Dat is niet te vinden. Op de Facebook van MEM, Living Room of Languages. Ja. Ja. Nog plan voor de komende tijd of begint de vakantie toch wel wat dichterbij te komen? Nou, plan. In principe weer een naaie onderkom zie ik zoveel hoesje in kwaten. Dus maar blog gewoon in jou, dat wel. Maar ja, dat nou is het echt een beetje wie zelf een beetje redders is, maar ik kan nou net echt een fastplak waar ik nou ben. Dus maak nou even hier en daar wat in de weg skippen. Maar na 1 maand dan ga ik daar weer rust in. Dus ja. Oké, hartstikke leuk man. Goed jongen, dan is de camera in handen, dan maken ze weer een vlog. Die is meestal 1, 2 of 3 of jouw dagen. We moeten altijd even monteren. Te zien op onder andere de Facebookpagina van Noorderwien of de YouTube-pagina of die van mijzelf. Leuk dat het een beetje jongen, maar het is een mooi feestje van. Ja, dat is hartstikke leuk hier, daarom. Straks bands in de studio, muzikanten in de studio, koorden in de studio, van alles wat dus. Maar eerst even een oorverhaal, want ja, toch wat een triest verhaal tussen scrapkes. Jeroen Smalbrugge. Dat is een jonge jongen en die had een hersentumor. Hij is familiair, had er een link met de band William Scene's Transport Music. En deze Jeroen, die hier al een hele tijd een paar vestjes op de plank te lezen. En nu had die band, geweldig Friese band trouwens, het initiatief namen om die vestjes op te nemen en er een clip bij te dwaan. Ik let je hem jaren. Een bijzonder noemer. Ze kunnen toch een bijzonder mees en een bijzonder verhaal en een bijzondere band. William Scene's Transport Music en A Different Sky. Oh Lord, now what has it done to me? Oh no, I feel like I need to go see the world in all of its beauty, green like trees and blue as the sea. The road ahead leading to the places where I feel I need to be. Piece by piece I'll discover my own world, where mountains are high and rivers flow. Rivers flow. See the stars in a different sky. Meet new people and see them walking by. And the cultures I have never met before. I'd learn so much, I know exactly why I
Mooi nummer van een mooie band. William Scenes Transport Music. Maar een bijzonder verhaal dus. Als je even op Facebook naar de site gist van William Scenes Transport Music of even naar Gilbert Terpstra, de drummer, dan is het hele verhaal in dit geval van dit nummer echt lezen. Het gaat dus om Jeroen Smalbrugge. Hij is slimziek. Skreun deze nummers. En ik vind het een heel mooi initiatief om daar nog als band wat extra's mee te doen. Verder met Joert even draaien in deze aflevering van Noorderwind Live. Asus, naar de Drachtse band. Sunborn. Komt een van de mannen ook net uit Dracht, maar dat maakt ze aan samen even uitlezen aan naar je uit. Maar ik ga eerst even naar Miss Noorderwind. Je weet het, elke keer hebben we via Miss Beauty of Friesland ook een Miss Noorderwind in de studio. Hoe heet jij in het echt? Of ga je ook door het leven nu als Miss Noorderwind? Ik denk het niet, hè? Nee, ik ben Mercedes. En ik ben Miss Noorderwind geworden tijdens de Miss Beauty verkiezing van Friesland. Daar ben we hartstikke blij mee. Ja. Er komt natuurlijk jou ook, hè? Ja, ik woon hier vlakbij. Dus, echt een Liewarderse, hoe mag ik dat eigenlijk zeggen? Ja, ik ben hier geboren en getogen. Dus, Knaustek wordt op zijn Liewarders of net? Nee, dat niet. Nee. Ik versta het wel, maar dat is het ook. Hoe voelt het om mij te doen? Om überhaupt die Miss Beauty of Friesland? Ja, geweldig. Dat is zo'n leuke ervaring. Dat raad ik iedereen aan. Echt. Dat blijft gewoon je hele leven bij je. Dus ja, ik zou het zo nog een keer doen, hoor. Wat maakt het zo bijzonder? Ik bedoel, natuurlijk met een hele groep vrouwen had eigenlijk hetzelfde doel. Winnen natuurlijk, maar ondertussen dan wel hele leuke dingen. Hè? Ja, we hebben allemaal uitjes gehad. En je leeft er natuurlijk naartoe. En je leert zoveel. Je wordt zo zelfverzekerd ervan. En als ik dan mijn Sherpas zie hangen, ik heb dan eerder meegedaan. En dan ben ik zo trots. Dan ben ik echt trots op mezelf. Ik vind het hartstikke mooi als je Miss Noorderwind bent. Ben wij, Grutskop. We praten straks nog even verder, want zit je nog op school of best aan het werk? Of? Ja, ik zit nog op school. Ik doe de opleiding juridisch. Okay. En als ik daarmee klaar ben, dan wil ik de PABO doen. Dan wil ik juf worden. Oh. En ik werk nu in een zonnestudio. Dus dat is mijn leven nu eigenlijk. Drukte zat zo te horen. Ja. Goed. Dat juridische gaan we het ook over hebben. Goed, leuk dat je best. Miss Noorderwind dus, Joert te gast bij u hier in de studio. Maar ik eerst naar de band Sunborn, heren. Je hebt zo fantastisch uit trouwens. Stel hem zo eerst even voor. Ja, dank je. Ja, Jim in het zwart, ik in het wit, hè? Ja. Witte kleding, dat steert dus net zo. Dus. Stel hem zelf even voor. Ik ben Otto, ik ben de zanger van Sunborn. En Waar zit naast die? Jeroen. Ja. Dus Jeroen. En waar is hij? Dat is Berend. Oké. En Sierbe op de drums, ja. U te horen 30 maart. Volgens mij hebben je hem EP presenteren. Ja, wie officieel iets eerder, maar we gaan even presentatie die nu doen, 30 maart. Mooi hakvol. Ja. Weer een mooi feestje, ja. Upon the Surface. Upon the Surface, die het plaat, ja. Zit er nog een verhaal achter? Nou ja, het is lang lien dat ik bij mijn muziek bezig was. En die tekst is nog wat een oudere tekst, maar ja, toen ben ik weer met muziek begonnen en dacht van ja, ik ga 20 hier onder een stienje zitten en nu ben ik weer met muziek bezig. Up on the Surface, daar gaat dat noemen doen. Ik ben blij dat ze weer onder wij kropen best. Is dit een vervolg op een band die wij al jaren te gast horen hebben jaren of mij we het net vergelijken? Nee, we kunnen het net vergelijken, maar Jeroen Mindraiser en ik zitten in Mindraiser, dat was het vorige project, ja. Maar, 2 werelden, 2 verschillende werelden? Ja, dit ben ik 2 verschillende werelden en dat weer ik 2 meerdere verschillende werelden misschien hoor zelfs. Dus ja. Welk nummer gaan we als eerste doen? Wij gaan als eerste doen Mass Overload. Dames en heren, live in Noorderwind. U draagt een omkritten Sunborn. Gas and fuel. Lift the hatch, check the batch. Nothing's hatched. I got a feeling I can't get anywhere. It starts to loom. Feel the room, heal the wound. I wanna do nothing and I don't care.
years away, I'm on a roll, out of control. Nothing I said, but I'm killing the noise inside my head. Cosmic stroll, taking the toll, breaking the mold, and a secret I ain't told you yet. Having a hunch, taking a punch, functions out. I'm not a less, my computer's on proud. Drastic plans, travel in a trance. Cosmic particles doing the dance. Galactic stroll out is here to roll out. This straight empty is full of compound. Intertwined, but it looks aligned. There's a problem that I can find. Cable check, but I guess I'm doomed. Nothing here but gas and fuel. Mass overload, mass overload, mass overload. Get chicken, get home. What do you know? What do you know? What do you know? I got a problem that I can't show. Mass overload, mass overload, mass overload. Get chicken, get home. What do you know? What do you know? What do you know? I got a problem that I can't show. U draagt naar de kritten, de band Sunborn. Straks meer ik van hun nieuwe EP. Jongens, dankjewel. Ik vind het wel lekker. Ik hou er wel van. Ik van Liedje Veskes. En dan kom ik uit bij de volgende gast. Hij komt van Ameland. Is even op troorreis. Want nevens mij, Albert Huizeling. Maar staan nog naar Duitsland, hè? Ja, ik heb nog een gig in Duitsland vanavond en morgen. Dus dat hoort er ook allemaal bij, hè? En dan ben je ook gewoon man met gitaar, singer-songwriter? Ja, man met gitaar en dan morgen op een doedelzak. Op een doedelzak? Yes. Weer wat anders. Ja, je doet wat, hè? Ja. Ik ken u de wereld van de politiek. Daar heb ik even net door haar. Maar ik u de wereld van cultuur in de breedste zin van het woord. Want daar is wel een groot respect. Bij mij woont in ieder geval dat ze bij Ameland het initiatiefnaam haast. Om een tijdje verliezen. Ja, hoe maakt het zin? Een soort cultureel festival wie het haast in de tjerk, hè? Ja, klopt. We hebben voor SOS Kendorpen hebben we toen wat geld opgehaald. En dat was een enorme bedrag van €80. Nee, maar ja, het begint ergens mij. Ik vond het een fantastisch initiatief. Ja, het gaat om het idee. En het was om de mensen te bewustzijn te zeggen, zeg maar, dat er meer is op de wereld. Ja. En dat er zijn genoeg kinderen in dorpen en over de hele wereld. Je hebt kinderen in oorlogssituaties en zo. Daar ga ik nou straks ook een liedje over schrijven dus, en over spelen hier. Ja. Want het lied heet Een kind op de vlucht. En dat, ik vind dat heel belangrijk. Ja. Wie er een bepaalde aanleiding voor om dit te schreeuwen? De oorlog in Syrië. Okay. Dat greep hij echt heel wat om? Nou ja, als jij kinderen langs de spoorlijn ziet lopen, en met hele families. En dan kan je zeggen van, jongens, op den duur, iedereen is welkom hier, vind ik. Maar ja, als de oorlog voorbij is, dan zullen ze vast wel weer terug. Hè. Wanneer had je het schreeuwen? Is het een heel nijnoemer? Of? Ik heb het in december geschreven. En ik heb het voor het eerst in dat kerkje waar wij toen samen waren, heb ik het voor het eerst gedaan. En ik denk van, deze moet ik op televisie. Ja. Want het geluid moet gehoord worden van dat kinderen belangrijk zijn op de wereld. Net alleen op televisie, het is ook op radio en het is op internet. De studio is voor die. Albert Huizeling, hoe heet het nummer? Een kind op de vlucht. Rimpels over het water. En donkere wolken drijven door de lucht. Maar ergens op de wereld, een kind is op de vlucht. Waarom? Oh, vertel mij waarom. Waarom? Oh, vertel mij waarom. Vertel mij waarom. Vertel mij waarom. Soldaten in de steden, met foto's in hun helmen. Zij vechten voor hun leven en onze vrede. Waarom? Oh.
Straaljagers die vliegen, bommen door de blauwe lucht. Maar ergens op de wereld, het kind slaat op de vlucht. Oh, vertel mij waarom. Waarom? Oh, vertel mij waarom. Vertel mij waarom. Vertel mij waarom. Rimpels over het water. Donkere wolken drijven door de lucht. Maar ergens op de wereld, een kind slaat op de vlucht. Een kind op de vlucht. Skreun en ja, Jurk Live Buusbrug trouwens. Albert Huizelingen komt van Ameland. Mooi liedje, dankjewel. Ja, alsjeblieft. Vandaag hier, maar ga je er nog meer mee doen? Ja, ik weet het niet. Ik heb het nogal druk. Je staan niet over politiek, hè? Maar Je hebt het nogal druk met de politiek dus. Ja. Nou ja, we zitten toch met dat geouwe hoe dat Rutte het heeft verkocht aan Europa. Ja. En met de pensioenen waar we altijd problemen mee hebben. Ja. En ik wou me maar gewoon voorstellen omdat Europa maar gewoon één baas over de pensioenen wordt. En dan heeft iedereen op de gelijke leeftijd pensioen. Dan kunnen wij weer naar beneden en de Grieken weer omhoog. Ja, precies. Nou goed, we hebben toch een beetje planning. Ja. Goed jongen, wij gaan hem in ieder geval ook op YouTube zetten en weet ik veel er nog mee doen. Dus ik hoop dat daar nog wat reactie komt. In ieder geval een heel mooi liedje. Ik snap je punt helemaal. En helaas, het zijn altijd kinderen die het slachtoffer zijn, hè, van dit soort vreselijke conflicten. Ja, laten we maar hopen dat we nog 100 jaar vrede hebben. Ja. En de rest ook nog. Ja, en laten we daarmee afsluiten. Goeie reis naar Duitsland. Dank u wel. Albert Huizeling, dames en heren. Ja, applaus voor hem. En we gaan naar het Nijstaan en ben wij er straks weer bij het vervolg van Noordwien. Kijk, wat u wilt voorkomen is dat u tegen een lamp loopt. Weer die niet te missen bal. Dus wel mist. Een steiger aanziet voor een afslag. Dus, was nou maar naar Specsavers gegaan. Want we verdubbelen tijdelijk de brillenvergoeding van uw zorgverzekeraar. Maak snel een afspraak op specsavers.nl. Go deals van T-Mobile. Natuurlijk ook bij Phonehouse. Bijvoorbeeld bij Walter van Phonehouse Wolvenga. Voor een winkel bij jou in de buurt? Kijk op phonehouse.nl. Ik wil niet stoken, maar dit is wel een hele goede aanbieding. Nu bij Kruidvat alle Toothpicks onbreekbare tandenstokers en Tooth Coniflex ragers 1 + 1 gratis. Oh! Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Het Lilianenfonds is er voor kinderen met een handicap in ontwikkelingslanden. Voor de kinderen die steeds opstaan en weer doorgaan, ondanks de armoede. Want alle kinderen willen groeien, ook kinderen met een handicap. Steun het Lilianenfonds. Ga naar lilianenfonds.nl. De laatste getuige. De bestseller over de man die 3 concentratiekampen en een scheepsramp overleefde. De laatste getuige. Nu in de boekhandel. Het is een zomer vol voordeel bij Aldi. Met nu weekend highlights. Bijvoorbeeld Zuid-Amerikaanse entrecote. 400 gram, €7. Wie wil dat nou niet? Wat een topprijs! En vanaf zaterdag Calvin Klein herenboxers. 3 stuks, 26,99. Dat wil toch iedereen? Pak ik mooi even mee. Altijd voordeel. Voor iedereen. Aldi weekend highlights van vrijdag tot en met zondag. Natuurlijk, Aldi. Stel, je rijdt in je auto en hoort deze reclame. Het zijn weer de Mitsubishi Matsweken. De Mitsubishi wat weken? De Mitsubishi Matsweken. Ja. Denk jij. En daarom vertellen we je... tijdens de Mitsubishi Matsweken is er heel veel voordeel op bijna alle modellen. En dan horen we je denken... Oh, maar dat is lekker. Alsjeblieft. Dus laat je nu matsen bij de Mitsubishi dealer. Autoraggers en Auto de Boer. Uw Friese Mitsubishi-dealers tijdens de Mitsubishi Matsweken. In Franeker, Leeuwarden, Heerenveen en Oldermarkt. Omroep Friesland.
oorstemt op dij. Als is dus terug met het Noorderwind-programma onder met optredens. Maar we beginnen te praten over het Hoenekop Festival. Dat is pas in oktober, maar we hadden er straks al over. Eerst het nieuws uit de provincie met Dieter Seijens. Bij de rechtszaak zien de A-zo'n-blokkeerders in oktober we de treien extra tjoegen jet. Dat had de rechter besloten in de regiezitting van de morgen in Ljouwert. De zaak draait om de mensen die het in november op de A-zo'n bij de Jouwer anti-Zwarte Piet-activisten zinhouden ha. Die onderwijs naar Dokkum wien om te demonstreren bij de landelijke intocht van Sinterklaas. Justitie klaagt het haar over voor het blokkeren van de dik en het zinhouden van de demonstratie. Onder andere lokale burgemeester Pietje de Graaf van Dongeren die op budget in oktober is aanpraat. Zij joeg door de steeds het neetbevel we terug die demonstratie verbinden waard. De zaak is bot beladen, maar daar wie joert in de rechtbank net een soort van te vernemen. Uit verslagjouwer Gerrit de Boer. Ja, in de rechtzaal zelf eigenlijk net. Hier is er toch wel orde. Er waren zo'n goede 30 belangstellingen die in de zaal zitten. En toen ze een keer een beetje leidje moesten om wat er zijn worden in de rechtszaak, toen werden er voortdurend ik zei van dat is hier geen gewoonte, dus dat maken we net waan. En daar bleunde ik bij. En voor de rest werd het een heel ordelijk verein. Boeten de rechtbank van jou het wie meer te vernemen van hoe gevoelig had het leidt. Daar wienen een stickers wat mensen die de A-zo'n blokkeerders stiepje wonen. Die jongens van de A-zo'n, die demonstratie willen we een beetje steunen. Nee, we zijn die steunen we even een beetje. Mijn vrouw en ik beide. Zo. De verkeerden worden veroordeeld. En dat is heel jammer in Nederland. Dat is altijd zo. En hoe vier dat het rent, dat weten we net. Maar roos komt die nou wel een verval op. De makers van de film Redbad willen dat de leeftijdsgrens voor haar film onpast wordt. Redbad had van de organisatie die het verantwoordelijk is voor de filmkeuring een leeftijdsgrens van 16 jaar en ouder kregen. De producent van de film, de Fries Klaas de Jong, is het er net mee eens. Hij vindt dat de film ook voor jongeren een belangrijk boodschap had. Bij een van 12 jaar en ouder zoenen daarom onder begeleiding van een volwassene de film in de bioscoop Sjen kunnen matten, zei er. Bij graafwerk voor een drainage in haar achtertuin haar Bram Skuurman een Annelies Fortuyn uit Stiens een complete waterput vond. Archeoloog Robert Veld die zei dat het gaat om een 18e eeuwse put van oude gieltjes die het ontlet in de 19e eeuw broekt is. De bewoners die wil de put in ere herstellen en opnieuw broeken voor haar tuin. Maar die put is net het enige dat vonden is, zei het Veld. Nou, wat botjes en wat oude scherven, oude pijpenkop, een gespje en wat oude Willemcenten. Maar wat de dag helemaal leuk maakte was dat er een 17e eeuwse tweestuivenstuk naar boven kwam. En dan praat je over een zilveren munt uit Gelderland uit 1680. Nou ja, goed, dat maakt zo'n dag wel compleet. Het wordt net zo lang meer haasten om 2 uur. Dan komt grensrechter Erwin Seinstra van Droomriep voor het eerst in actie op het WK voetballen. Hij zit aan de zijdlijnen bij de WK-wedstrijd tussen Egypte en Uruguay. Section Jelins die er ook een Friese grensrechter op het veld bij een WK-wedstrijd van Uruguay. Ja, Paul van Oude Bekeeps waren gedoe voor de Friese inbreng op het wereldkampioenschap voetballen. Ondanks dat Egypte en Uruguay bekend staan als land die met een soort temperament spelen, denkt Paul dat Seinstra die haar wel maar redden. Het is een van de beste professionele teams die ik ken en ooit gekend heb. Ook op dit WK, dus de verwachtingen zijn heel erg hoog. Ze hebben een goede assistentie van videoscheidsrechter Danny Makkely. Dus nee, alle vertrouwen in deze mannen. Het waar dan de zinnen erbij, er zit een beetje wien en het is weer simmers warm, 22 graden. Morgen hebben we geregeld zinnen en is het ook meer droog, het wordt 22 graden. Fris en verzorgend zomervoordeel bij Trekpleister. Geef je huid dagelijks de juiste aandacht met de natuurlijke huidverzorging van Knijp. Nu op alles van Knijp 1 + 1 gratis. Trekpleister, altijd meer drogist voor jou, ook online. Tot en met 17 juni is het Now or Never festival bij Renault. Want vanaf september betaal je extra BPM op veel modellen. Dus koop nu een nieuwe Renault voor de prijs van nu. Daarbovenop ontvang je tot wel €3500 voordeel, inclusief een accessoirescheck ter waarde van €750. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Wat is er nou lekkerder dan na een warme dag werken thuis te komen? Schat, ik ben thuis. En heerlijk te relaxen in de schaduw op je terras. Ook genieten van schaduw? Sunmaster. Meesters in zonwering. Sunmaster.nl. Wat maakt de brassmuziek zo bijzonder om naar te harken? Omdat Chantelitten wordt in Rusterveen het festival Servento Brass houden. Nog een brassband doch haar uiterste best om er een spectaculaire show van te maken.
Omroep Friesland liet het festival live share op de app van Omroep Friesland en op omroepfriesland.nl. Montion, Servento Brass in Srusterveen. Live bij Omroep Friesland. Deze zomer heerlijk relaxen in de schaduw op je terras. Sunmaster.nl. Meesters in zonwering. De laatste getuige. De bestseller over de man die 3 concentratiekampen en een scheepsramp overleefde. De laatste getuige. Nu in de boekhandel. Omroep Friesland. En wij gaan terug met Noorderwind Live, het muzikale Dwarsplein. Mijn optreden straks onder andere van Spex Hildebrand Orenbands. We hebben nog een verhaal over het Hoenekop Festival. Dat is in oktober pas, maar we beginnen met Emile alvast even op vooruitblikken. En dan gaan we naar de band Sunborn. Prachtig mooi overal, jongens. Weer het wordt al duidelijk dat dit de dresscode wordt. Hoe of niet? Ja, bij mij is het min of meer een soort space rock. Dus ja, je hebt een astronautenpak bij, hè? Dat is een soort jeugdsentiment, denk ik. Ja. Je hebt optreden. Die bent heftig, die bent expressief of net? Ja, dat gaat echt wild. Hè. We houden ons hier nog een beetje in. Maar als het live gaat, dan proberen we zo vol mogelijk energie dak maar eruit gaan. Precies, ja. Wat weinig ruimte, maar nee, meestal proberen we er zoveel mogelijk een show van te maken. Het is natuurlijk, de muziek is één ding, maar je moet ook wat uitstralen op het podium. Hè? En daarom hebben we ook de overal zo aangetrokken. Ja, het is wat fantastisch is. Hey, hoe wie dat? Want ik is de studio in en dan moet er een EP komen. Dan mag dat toch die energie zien te pakken in die live-opnames. Of net live-opnames, maar studio-opnames. Ja, dat is dat regent net? Ja, nou, we heisten heel demo's maken in eigen oefenruimte, zelf opname, zelf mixed. Echt pre-productie? Ja, die heb ik al online gegooid en zo. En dat hier wel een soort roegiet en zo. En toen moesten we in de studio in. En dat maar dat met kwart en snel. En dus ja, goed. Dan dat met gevaar dat het wat plot produceert. Ja, dus we gaan naar het volgende plaat, dan gaan we wat roeger erin, denk ik. Ik vond deze ook al lekker klinkt, maar hij maakt nog roeger de volgende. Ja, het mij wel wat meer gritty, zeg maar. Ja. Crispy. Ja, crispy. ja. Ben dat een enorme proces voor hem om noemen te screwen en dat soort... Ja, soms wel, soms net. Toen we met dit project begonnen, toen heb ik een hele stapel teksten nog lezen. Dus dat ging redelijk vlot. En soms noemen ze ik net, daar best wat langer mee bezig. En soms is het 3-4 minuten. En dat varieert heel goed, ja. Nemen ze inspiratie, zo, dat soort dingen. Ja, het is altijd moeilijk te vinger op. Bewegingen. Ja, maar het besteedt toch blijkbaar wel. Goed jongen, welk nummer game Noodwan? Wij gaan Noodwan, Up on the Surface, de titelsong van de plaat. Okay. Sunborn, live in Noorderwind! It's right, I was been on the look for a kick out of brain.
Straks, dat is nog een nummer. Sunborns komen de drachten wij. EP's kijkt uit en dit weer het titelsong daarvan. Azes praat ik met Emiel Gilvest, vader Barst in als worst. Ben ik met eerst even... Ja. Nou, we hadden alleen een tijd, want ik met eerst met Sanne Roffel praten. Hoi Sanne. Hoi. Twee dames mijn naam die hier, dan gaan we wel even met kennis maken. Uw eigen Miss Noorderwien. Ja, klopt. Leuke dame, hè? Ja, dus kom ik gewoon uit Ljouwt bij. Ja, nog beter kennen het, hè? Ja. En waar zit er naast? Dit is dus een Miss Tien of Friesland Manon. Oké. Nou, ik ga even de man aan. Leuk dus de best. Ja, leuk. Daar kost toe wij? Heerenveen. Oké. Ja. Wist heel erg verrast, dus het woonhuis. Ja. Ja. En pro reacties zo? Ja, echt heel veel positieve reacties. En want we hadden het allemaal echt niet zien aankomen. Dus dat is wel extra leuk eigenlijk. Wel heel bijzonder dus. Ja, heel bijzonder, ja. Hey, de dame naast die Miss Noorderwien Mercedes, die vertelt al even. Dus die hele beleving is al hartstikke leuk. Ja. Die ervaring hast u, hè? Gewoon alles mee te meiden? Ja. En het gaat nu alleen maar door. Oké. En dat prachtig mooie kroontje op die hollen? Ja. Maar is die nou hoor of net? Nou, die moet ik volgend jaar, geef ik die weer door aan de volgende. De volgende winnares. Dus Sanne, dus ze mij het hele jaar dragen dus? Ja, ze mij een oerel op hebben. Ja. Hoe weer de finale? Wat voor happening wie het? Ja, het weer geweldig. Ja, we hebben echt een supershow zetten. En het weer echt een hele spannende uitslag. Ja. En het traaien mis niet totaal, hè? Ja, klopt. De Miss Beauty, de Miss Teen en de Miss Intercontinental. En Miss Beauty is eigenlijk de grootste van alle traaienprijzen, mag ik het zo zeggen? Ja, eigenlijk wel. Ja, en wat gebeurt er met zo'n dame? Het famke gaat naar Miss Earth. En voor Nederland, dus een van de 12 wordt het, een van de 12 provincies. Ja. En Margarethe maakt het heel soort kans. Dus dan hebben we even... Friesland moet er even achter gestaan. Ja, wanneer is die finale? 31 augustus in Studio 21 in Hilversum. En begeleidt haar nou ook heel bot nou, want dat dorst wel met deze dames. Hè? Dat merken we hier wel als die Samiki Best. Die binnen heel erg mee die vrouw die dwaan om ze te helpen en te begeleiden. Maar dorst dat nou ook met zijn winnares? Ja, klopt, met alle treien. Ze komen het eerste hier net meer van jou. Echt mediatraining. Ja, dat ik. Has ze van mij waskouwen? Ja. Altijd. Zo het voor die woordpik. Oké, we praten straks verder. Leuk om te binnen. Hoe muziek, hoe de ambities, natuurlijk hoe de Miss Beauty of Friesland. En hoe Emiel van Hoenekap. Goeie. Hoe is het? Ja, best. Ja. Mike's sabbatical nemen of net? Hoe zit het eigenlijk met je rustpauze? Ja, rustpauze, weinig meer van hoe. Dus ik ben al achter de scherm alweer volop ondergang mee van alles. Ja. Dus, maar dat is ook wel lekker, hè? Dus even geen optredens, maar de rest ben wel lekker bezig. Ja, wanneer train je weer op? Wanneer is de bedoeling? Nou ja, de Hoenekap Festival. Hè? Dat wordt de eerste. Dat was de eerste week. Ja. Pak de poster er maar even bij voor de mensen die het er beeld beha. Je lijkt niet heel stapel, maar iedereen mag je meenemen en achter de ruit van auto plakken. Oh, dat is een goeie stem. Ja. Ze ben gratis. Ja, ze ben ik nog vergeten. Nou, hartstikke mooi. Hoenekop Festival voor de mensen die de radio oorhouden dit stuit. Die maken we zeker net via de zon van oktober 2018 met Bad Mood. Gewoon Bram, die er volgens mij haast elke keer bij is. Geweldig trouwens. Die had volgens mij dit weekend druk. Het is dorpsfeest toch, de Harkenman? Oh, nee, dat ik niet. Nee, dat had ik hem maar. Dus ik hou horen drukte van het weekend. Ja. Maar dat wordt je mijn eerste echte bij, maar smoordrok dus al hè? Ja, dit moet ik alleen maken worden natuurlijk. En we doen natuurlijk wel promotievideo's en dat soort dingen. En de kaartverkeer is al... Helft van de kaartjes ben alweer voor. Dat gaat al wel rap dus? Ja, dat gaat rapper als oors natuurlijk. Want het is niet als optreden dit hier. Dus iedereen wordt erbij wijzen. Ja, maar daarna ik net. Want het is dan 27 oktober. Tot die tijd geen Hoenekop op een planken. Maar daarna ik net. Daar ben we nog hoe ons vergaderen. Maar daar hebben we houden links en rechts wel wat ideeën. Maar we focussen dus nu voornamelijk op het Hoenekop Festival. Dus, wat gaan meer doen? Want de Iduna's, die hebben helemaal op een hasses. Ja, zoals elke keer gewoon Hoenekop Festival. Dus juist elke keer een beetje dezelfde mensen weer opdagen. En dat is gewoon altijd heel gezellig. En meetjes hebben we zoals gewoonlijk weer een optredentje voor de band. En dan doen wij een optreden van 3 kwartier. Langere radionacht dan. Maar en dat is daarna... Hoe zit dat? Dat is uw spanningsboog, maar... Ja, en daarna signeren we wat posters. En dat is altijd heel gezellig. Dus just dat al die... Nou, daar staan we bij van 2 treien. Met zelfs mensen die nemen baby's mee. Fantastisch. Dus die werden goed opvoeden, maar... En dat meetjes en jongens gewoon optredens van de rest van de artiesten. Ja. Die hebben de haarsluiter. Even toch, we hebben nog meer. Toen wist met die rustpauze bezig. En toen bist met Freek de Zwetser naar Australië west, hè? Ja, zeker. Hoe weer dat? Ja, het was een onvergetelijke ervaring. Ja. Maar ik weet er net zo vol mee. Je hebt zo'n als de spectacles daar optreden.
Ja. Wist jij nog wat van of net? Ja. Nou, wie het aardig aan de gang. Ik denk dat we nog 2 weken langer blijven weer. Nou, dan we daar echt erop brutsen. Ja, maar we moesten weer naar huis, dus ja. En dat is nog even een nightje trouwens. Ik weet misschien eerst het een beetje, maar ik nou eigenlijk bij de Grutten zit maar, want ik ga namelijk een polyp. Oh jee! Ja. Och, heuden. Ja, ik ga een polyp. Ja, dan bist je een serieuze zanger in. Ja, dus ik er nou ook bij en ik moet een weekends wat... Maar stond het mes? Onder het mes, ja. Ah, jakkers. Ja, maar het komt wel weer mooi uit, want ik kon net op te trainen. Dus, Maar nou, juist als een Marco Bessard ook een beetje... Maar haast wat goelen en dat soort dingen. Het is heel moeilijk. Nou, ik denk dat ik hem al een paar hier ga. Oh, nee. Vermoed ik. Ja, ik kan nog niet een optreden staan op een veenhoop trouwens. Kijk, ik wil even zeggen, maar dat is mij de handjegouwers. Okay, en daar is hij wel op een snee, dus dat nog wel even. Ja. En ik wil ook nog graag in de werk hier eigenlijk voor ben. Want, we dwalen wel ongelooflijk af. We gaan op Hoenekop Festival waar we graag een iepener hebben. Een band die als eerste speelt. En dat is vaak voor een prutartiest een beetje een oneervolle taak. Omdat het komt alleen nog wat binnen. En we worden graag aan het begin de band of artiest die aan die site van... wie willen graag spelen. En wie wil graag uw naam daar op de bel hebben. Die kennen u eens even via Facebook of via info@dehoenekop.nl. Stuur even wat op. Ja. We zijn eigenlijk op zoek naar het liefst een band wat eigen werk maakt. Okay, ja. Dat vinden we het mooiste. Maar, geen cover. Nou ja, als het graag opsturen was, dan was het graag gewoon opsturen. Ja. Originaliteit vinden we leuk. En het liefst zo jong mogelijk. En het hoeft net goed te wijzen. Oh. Het hoeft net goed te wijzen. Dan laten we dat voorop stellen. Als het maar leuk is. Ja, en krijgen ze u zelf, zeg maar. Voor mezelf, zeg ze maar. Ik steer je volstrekt neutraal in. Maar bij deze oproep dus. Was de hiependerwijze van het Hoenekop Festival. Jou die dan op. Even via de site van de Hoenekop. Of even de Facebookpagina. Dan kun je altijd contact krijgen met Emiel. En ons mails mij maar even. Als het maar origineel best. Voor de rest geen enkel criterium. Het moet een band wijzen. Ach, als een oorleuk trucje kerst. Altijd een jaloerke vulk in en het is vermakelijk. Dat is het enigste wat telt. In de breedste zin van het woord. Lid het witte aan de Hoenekop en waar wit best hier op 22 oktober. Kaartverkeer is los trouwens en er ben al een protofort, dat weet ik uit om jou en wij. Dus wees erbij. Je moet in ieder geval de vakverkeerkaarten krijgen op welke manier? Hoenekopshop.nl. Ik breng denk ik een oorlogweken breng ik even wat kaarten naar Uduna. Dus mensen die echt net met internet omgaan kennen, die kunnen hem daar nog halen. Ja. En oorzoek zei ze vrij even een buurvrouw of iemand die het wel internet had. Ik kreeg les nog een mailtje, dus zei jongen van... Ja, ik wil ze graag ophalen, want ik kan het internet bankieren, maar ik hou wel orenkwaliteiten. Maar in ieder geval... Vind ik wel weer mooi. Ja, kijk wel maar. Nee, hoenekopshop.nl of een bij Uduna, maar dat is hoe 12 weken pas. Succes met die operatie. Ja, nou bedankt. Ja, nee, dat vind ik. Er zit toch meestal mijn messen en weet ik wat honger op. Ja. Better skippelvers. Oh, zo dat hè? Ja, daar kom ik goed, jong. Maatje maar net druk. Nee, maatje maar net druk. Goed, hartstikke bedankt. Emiel, mooi dat er een visie. Want Hoenekop Festival zeker dus nog niet. En neem vooral, dames en heren, hier in de studio nog even een poster bij. Wij draaien muziek van Jason Mraz en dan straks Sunborn. May you have auspiciousness and causes of success. May you have the confidence to always do your best. May you take no effort in your being generous. Sharing what you can, nothing more, nothing less. May you know the meaning of the word happiness. May you always lead from the beating in your chest. May you be treated like an esteemed guest. May you get to rest, may you catch your breath. May the best of your todays be the worst of your tomorrows. Whoa. May the road less paved be the road that you follow. Oh. Well, here's to the hearts that you're gonna break. Here's to the lives that you're gonna change. Here's to the infinite possible ways to love you. I want you to have it. Here's to the good times we're gonna have. You don't need money, you got a free pass. Here's to the fact that I'd be sad without you. I want you to have it all. As a slap bracelet, may
you keep the chaos and the clutter off your desk. May you have unquestionable health and less stress. Having no possessions, though immeasurable wealth. May you get a gold star on your next test. May your educated guesses always be correct. And may you win prizes shining like diamonds. May you really own it each moment to the next. May the best of your todays be the worst of your tomorrows. Whoa. May the road less paved be the road that you follow. Whoa. Well, here's to the hearts that you're gonna break. Here's to the lives that you're gonna change. Here's to the infinite possible ways to love you. I want you to have it. Here's to the good times we're gonna have. You don't need money, you got a free pass. Here's to the fact that I'll be sad without you. I want you to have it all. Jason Mraz, we draaien het in deze aflevering van Noorderwind Live. That's Sunborn nog steeds te wachten. Prachtig onklaar, goeie muziek. Ik hou er wel van, lekker pittig in ieder geval. En bij Emiel hier, we kijken nog even naar het Veenhoop Festival. Ja. Daar zie je hem ook optreden. Ja, zeker. Ja, dat weet ik wel een verrassing. Want we hier nu zo wat inschrijven voor dat Ambient, weet ik veel hoe het het podium. En nou ja, we zijn nu geselecteerd, dus we kunnen spelen op Veenhoop. Dus dat is wel leuk, op het tweede podium. Ja. Vreed, Zatersnijn? De Menzions. De Menzions. Ja. Dus dan kan het druk worden, hè? Of net. Maar, Iconisch festival. Iconisch festival, ja. Want ik zeg, toen ik Mansje van Tolf of zo, dus zei ik Herman Brood even voor het eerst. Ja, dat weer de vonk, hè. Dus ja, dat vind ik wel mooi dat ik er nou zelf ik zie. Ja. Doen we Proto-festivals verder nog? Nou, we gaan ouder een keer hebben we Freeze Festival die in. En verder zit er eerst niks aan te komen. Dus wie ben ik wat bezig, wat achter de schermen, wat mijn nieuwe dingen en zo. En ja, we spelen direct ook even eentje van een nieuwe plaat, denk ik. Doe voort maar. Ja, dat gaan we even doen. Hoe heet die? Die heet Destruction. Oké, live in Noorderwind, Sunborn!
Heerlijke band. Ze komen drachten en omkritten. EP is uit intussen. Ze staan dus op het Veenhoop Festival Sunborn. Op Facebook wil te volgen trouwens hun eigen site erop. Man, ik vond het wel lekker. Kom maar eens weg, zou ik zeggen. Bergenal. Tot de volgende keer. Dankjewel. Sunborn. En als eerst het nice. Dan ben wij er weer met 12 uur van Noorwin. Zo maken Klaartje en Eleanor depressie bespreekbaar. Je hebt meerdere depressies gehad, maar jij kan er goed over praten. Merk je dan dat dat helpt? Ja, dat is wel de reden waarom ik er ook zo open over ben. Je voelt je dan ook minder eenzaam en ik schaam me helemaal niet meer voor mijn depressie. En dat heeft wel enorm geholpen. Hey, het is oké. Maak depressie bespreekbaar. Laat je inspireren door verschillende mensen en hun verhalen op heyhelpt.nl. Marktplaats heeft alles voor de tuin. Lekker voor liefhebbers van mooi weer. Zoals Maria, die geen zonnestraal wil missen. Dus kocht zij een lichte loungestoel op Marktplaats. En nu draait zij elk uur moeiteloos met de zon mee. Dus hoe je de zomer ook wilt vieren, ga ervoor. Het begint op Marktplaats. Als je online een occasion vindt, moet je na schop tegen de banden en de rondje om de kerk maar weten of hij bevalt. Hashtag hoe dan? Ik wil zo'n auto kunnen ruilen als hij niet bevalt. En eindelijk zijn er nu occasions met standaard omruilgarantie. Kijk op viabovag.nl. 2 weken omruilgarantie. Zeker weten viabovag.nl. Je hebt nog meer zekerheid met de gelijk oversteken service op Marktplaats. De verkoper ontvangt jouw geld als jij je aankoop in huis hebt. Ga ervoor. Het begint op Marktplaats. Het is bijna Vaderdag, dus op naar Welkoop voor een echt mannencadeau. Zo heeft Welkoop een uitgebreid barbecue-assortiment. Dus dat cadeau zit wel gebakken. Nu, alle Welkoop barbecue brandstoffen, zoals houtskool en briketten, tweede, halve prijs. Fijne Vaderdag. Welkoop. Verstand van tuin en dier. Heeft u last van gewrichtspijn? Ik kies Voltaren Emel Gel en ga er weer tegenaan. Voltaren Emel Gel is een geneesmiddel. De dubbele werking verlicht gewrichtspijn van knie of vinger en remt ook de ontsteking. Zo vergeet je de pijn en kun je weer genieten van de dagelijkse dingen. Lees voor het kopen de aanwijzingen op de verpakking. Bewegen blijft plezier. Auto's worden intelligenter en daar kunt u nu al van genieten met de Nissan Qashqai en zijn Nissan Intelligent Mobility technologieën. Nu met gratis automaat tijdens de Make the Move actieweken. Er is al een Nissan Qashqai vanaf €399 per maand via private lease. Kom langs bij uw Nissan dealer. Nissan Innovation that excites. Het is een zomer vol voordeel bij Aldi. Met nu weekend highlights. Bijvoorbeeld Zuid-Amerikaanse entrecote. 400 gram, €7. Wie wil dat nou niet? Wat een topprijs! En vanaf zaterdag Calvin Klein herenboxers. 3 stuks, €26,99. Dat wil toch iedereen? Pak ik mooi even mee. Altijd voordeel. Voor iedereen. Aldi weekend highlights. Van vrijdag tot en met zondag. Natuurlijk, Aldi. Profiteer ook van voordeel op de Nissan Micra, Juke, Pulsar en X-Trail tijdens de Make the Move actieweken. Vraag gratis een inruilvoorstel aan op nissan.nl. Kom nu langs. Welkom bij ABD. Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Dit is Lieselot Thomassen met het NOS-journaal. Met de giftige stof die deze week werd gevonden in een flat in Keulen hadden honderden mensen gedood kunnen worden. Dat hebben de autoriteiten gezegd tegen de Duitse krant Rheinische Post. De stof, ricine, lag in de flat van een Tunesiër van 29. Hij is opgepakt en wordt verdacht van het voorbereiden van een terroristische aanslag. De man zou sinds 2 jaar in Duitsland wonen en getrouwd zijn met een Duitse vrouw die tot de islam is bekeerd. Ook zij is gearresteerd. Ricine staat op de lijst van verboden chemische wapens. Minister Koolmees vindt de oproep van de Turkse president Erdogan aan Turken in Nederland om vooral te gaan stemmen ongepast. Koolmees, die integratie in zijn portefeuille heeft, vindt het een vorm van buitenlandse inmenging die ongewenst is. In Turkije zijn er volgende week zondag verkiezingen, maar Turken in Nederland kunnen hun stem al vanaf vandaag uitbrengen. Op het vliegveld Breda International Airport, vlakbij Roosendaal, is een piloot gewond geraakt toen zijn sportvliegtuigje bij een doorstart door de omheining gleed. Een deel van de openbare weg bij het vliegveld is tijdelijk afgezet.
Het is het tweede ongeluk op Breda International Airport in korte tijd. Eind mei kwam een piloot om het leven toen zijn sportvliegtuigje crashte. 6 Nederlandse wetenschappers hebben de hoogste Nederlandse wetenschappelijke prijs gekregen. Psycholoog Karsten de Dreu, celbioloog Anna Akmanova, bio-nano-wetenschapper Marileen Dochterom en microbioloog John van der Oost krijgen de Spinoza-premie. Historicus Beatrice de Graaf en viroloog Marion Koopmans krijgen de Stevin-premie. Dat is een nieuwe oeuvreprijs. Het gaat om wetenschappers die met hun onderzoek grote maatschappelijke of economische impact hebben gehad. Beide prijzen bedragen 2,5 miljoen euro, bedoeld voor verder onderzoek. Het weer, wolkenvelden, ook nu en dan zon. Lokaal kan er een bui vallen en het wordt 18 tot 23 graden. Morgen min of meer hetzelfde. Zondag wordt het wat minder warm. Dit was het NOS Journaal. Asis optreden zonder oren van de band Echolands. Kom je het Friesland wijzen met je wat psychedelische rockmuziek. En daarnaast singer-songwriter Spex Hildebrand. Dit alles en nog volle meer. Asis in 12 uur van Noordermeer Live. Op zoek naar een heerlijke geur of ander cadeau dat helemaal past bij jouw vader? Bij EasyPreXL helpen we je graag. Zowel in de winkel als op easyprexl.nl. Tot en met 17 juni is het Now or Never Festival bij Renault. Want vanaf september betaal je extra BPM op veel modellen. Dus koop nu een nieuwe Renault voor de prijs van nu. Daarbovenop ontvang je tot wel €3500 voordeel, inclusief een accessoirescheck ter waarde van €750. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Nu 25% korting op bijna alle geuren en geurensets bij EasyPreXL. Wat dacht u van een heerlijke niets moet alles mag vakantie? Bij Kras snappen we dat u deze zomer lekker van de zon wilt genieten. Kies nu uit onze vele last minutes op kras.nl. We begrijpen waar u naartoe wilt. De wereld is Kras. Nu voor IKEA Family-leden 10% korting op alle keukens. Exclusieve apparatuur en handgrepen. Wees er snel bij. De actie loopt tot en met dit weekend. Kom nu naar de winkel of ikea.nl. Aandacht maakt alles mooier. IKEA. Last minute naar Curaçao vanaf €599. De wereld is Kras. Droom je wel eens van een dik salaris, van een droomsalaris? Nou, die droom kan werkelijkheid worden. Want op 1 juli is de nieuwe droomsalaristrekking van de Staatsloterij. Met kans op 30 jaar lang €10.000 netto per maand. Stel je voor. 1 juli dus. De droomsalaristrekking met 30 jaar lang €10.000 netto per maand. Kijk op staatsloterij.nl. Een spel van Nederlandse Loterij. Speel bewust 18+. Kijk ze shinen. Kijk ze stralen. Al die mooie aanbiedingen. Vol in de spotlights. PlayStation viert Days of Play. Van 8 tot 18 juni schitterende deals voor PlayStation 4 en PlayStation 4 Pro. Ga naar de winkel of naar de PlayStation Store. PlayStation 4. For the players. 1 juli, de nieuwe droomsalaristrekking van de Staatsloterij. Je doet wel mee, toch? Speel bewust 18+. Stel, je rijdt in je auto en hoort deze reclame. Het zijn weer de Mitsubishi Matsweken. De Mitsubishi wat weken? De Mitsubishi Matsweken. Ja. Denk jij. En daarom vertellen we je... tijdens de Mitsubishi Matsweken is er heel veel voordeel op bijna alle modellen. En dan horen we je denken... Oh, maar dat is lekker. Alsjeblieft. Dus laat je nu matsen bij de Mitsubishi-dealer. Autoraggers en Auto de Boer. Jo Frieske Mitsubishi-dealers tijdens de Mitsubishi Matsweken. In Frencher, Liaut, Jereveen en Oldermarkt. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede oorlog van het muzikale dwarsplein van Friesland. Dat je hoort net alleen de muzikanten welkom, maar ik hele mooie dames. En die heb ik al hier een hele mooie sjerp om. We hier alleen de Miss 10 en de Miss Noorderwien. We zitten samen tot mijn grote verbazing en verrassing nog een Miss hiernaast. Stel die zelf even voor. Ik ben Caroline Wouters. En du bent de grote winnares van Miss Beauty of Friesland?
Ja, ik ben Miss Intercontinental geworden op Friesland. Ja, dus doe maar 10 augustus naar de landelijke finale daar. Ja, klopt. Ja, superleuk. Ja. Kun je daarop voorbereiden of just het wel? Ja, we hebben natuurlijk een heel traject. Dus we gaan nu allemaal dingen doen. We gaan nu straks ook naar Frankrijk. Dus dat is ook heel leuk. En Wat geef je daar doen dan? ja, vooral heel veel fotoshoots, videoshoots. En gewoon natuurlijk gezelligheid met de meiden. Ja. Is er een wereld voor die iepen hier? Of koest dit wereldje al een beetje? Nee, er is wel echt een wereld voor me open gegaan. Ja, maar wel een hele leuke wereld. Ja, ik ben blij dat ik hier mag zijn. Ja, nou ja, maar de beide buurdames die zeggen dat ook. Van de ervaring op zichzelf is al hartstikke leuk, hè? Ja, klopt. Ja. En toch een beetje jaloers dat zij wonen Frankrijk en landelijk. Ik ga ook naar Frankrijk. Je gaat ook Frankrijk? Ja. Oh. Ja, we gaan met Team Friesland, dus met z'n drieën. Jeetje. Met Caroline, Margaretha en ik. Wauw. Ja, heel bijzonder. Dus toen krijg je wel een mooie reisje. Ja. En de meeste Noorderwind, meestal ook mij of net? Nee, ik niet. Oh. Nee, helaas. Wij regelen je wat. wij zwaren ervoor dat ik naar Frankrijk is, oké? Ja. Ja, grote verrassing dus, dat is winst. En stel je voor dat is helemaal internationaal trok is. Zoest dat echt wollen? Ja, dat zou wel echt een hele mooie droom zijn als dat echt waar komt. Ja. Echt een rock'n'roll, hè? Ja, zeker. Ik ben heel bereid. Kom straks weer bij je, Bram. Goed, straks de band Echoland hier in de studio. En Spex Hildebrand had een nieuwe album uit. Die zal hem nog presenteren. Maar eerst muziek van Ed Sheeran. Isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. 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 Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. When we came, we let the story begin. We're going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how your family's doing okay. And leaving, getting a taxi, kissing the backseat, tell the driver make the radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. And now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. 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 Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Come on, be my baby, come on. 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 I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. And now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Come on, be my baby, come on.
the shape of you. Ed Sheeran draaien we. Ja, het is hier gezellig in de studio. En dan viert je de tijd wel eens even. Gert, gaat die goed, jongen? Zeker wel, zeker wel. Ja, zeker de arbeidsvoorwaarden zijn dik prima voor elkaar, hoor. Zo, ja, anders moet je het zeggen, dan gaan we er wat aan doen. Dat is Gert, de cameraman. Je kent dit programma dus volg je via internet. Natuurlijk ook televisie of radio. Ik ga naar de band, de volgende band eigenlijk. Maar ze is Echoland. Hoi. Hoi. Alles goed? Ja, zeker. Ja. Stel even jezelf voor. Wie is wie? Thijs. Ja. Marijn. Ja. Willem. Ja. En Terry. En ik ben Chris. Hartstikke mooi. Leuk dat hem er binnen. Je hebt al wat plaatopnames die je in de studio west. Je hebt van alles al in. Ik vind het heerlijke muziek. Ja, een beetje psychedelische rock. Maar zit. Ach, wat kunnen jullie die hokjes skillen? Ja, daarom. Ja. Wel lekker spelen? Dank je. Ja. We praten straks nog wel even. Hoe heet het nummer? Second Chapter. Oké, live in Orderwien. Echoland. Let's make the same mistakes. Come on over and take my hand, so I can guide you again. Take a chance and roll the dice. Oh, oh, oh. The second chapter's here and now. Oh, oh, oh. Down on the ground. Stop digging, throw it away, just follow the sound. It'll lead you to yourself. Climb up the ladder out of the way. Take a chance and roll the dice. Oh, oh, oh. The second chapter's here and now. Oh, oh, oh. Take a chance and roll the dice. Oh, oh, oh. The second chapter's here and now. Oh, oh, oh. Take a chance and roll the dice. Oh, oh, oh. The second chapter's here and now. Oh, oh, oh. Take a chance and roll the dice. Oh, oh, oh. The second chapter's here and now. Oh, oh, oh.
Ecoland, heerlijke band. Straks dus nog 2 nummers hier live in de studio van Noorderwind. Daar word ik alleen maar bleed van. Als ik naar de CV-show van de man die hier naast me zit, dan alleen de data ben al indrukwekkend. Jotje 74 kwam zijn eerste album uit. Jawel, 1975. Specs. Ja, toen waren we nog jong, Willem. Ja, maar zijn we nog toch van geest? Van geest zeker. Ja. Specs Hildebrand. Ooit onderweg met Jan Rog, hè, die band. Ja, met Jan Rog heb ik begin van de jaren 70 talloze malen in Friesland gespeeld. Dat zou ik zeggen. Jan Rog en Friesland, dat horen bij elkaar. Ja, Sint-Nicolaasgaap, Blauwhuis, noem ze maar op. Was het een rock'n'roll tijd? Nou, wij speelden country rock. Ja, maar echt bij, ik bedoel, een busje in, Lang Leven de Lol, groepies. Ja, we hadden ook de luxe dat we een goede roadmanagers hadden die met de spullen apart gingen. En wij gingen er in een Buick of een Chevrolet achteraan. Dat was, ja. Nee, maar daar hoor ik nog wel eens wat spannende verhalen over. Maar daar gaan we nu niet over uitweiden. Anno 2018 sta ik met jouw nieuwe album hier in mijn handen. Ongelooflijk, Holding My Own. Ben je iemand die vaak vooruit kijkt in die zin van... dit had ik nooit verwacht in 2018... dat ik hier nog in de studio van Leeuwarden mijn nieuwste album zit aan te kondigen? Nou, ik dacht in 2002, na het overlijden van mijn partner in crime, Jip Goldstein. Ja. Wij deden alles samen. De Telegraafjournalist. Ja, toen dacht ik al dat het afgelopen zou zijn. En toen ging ik nog maar een serie nummers afmaken die nog niet helemaal klaar waren. En opnemen. Met de bedoeling het op het internet of zo te zetten. Ja. En toen was er toch een grote maatschappij die het uit wilde brengen. Toen dacht ik, nou is het echt afgelopen. Ja. Maar toen liet ik me ontvallen tegen de jongens van het blad One Way Wind. Dat is een blad dat schrijft over Volendamse muziek voornamelijk. Ja. Dat ik misschien ooit nog wel eens een half akoestische plaat wilde maken. Nou ja, om lang akkoord te maken. Ze kwamen thuis in februari bij me. In november komt hij uit. Jan Akkerman weet ervan en die helpt wel. Okay. Dus dat was dat. Nou, en toen was ik 3 jaar geleden 40 jaar... was ik Specs Hildebrand. Nou ja, en toen kwamen de jongens... Als we nou eens een verzamelaar uitbrengen. Ja. Ik zei, wil ik wel 2 nieuwe liedjes erbij. Ja. Nou, toen een speciaal jubileumconcert. Verzamelplaat uit. Johan Derksen kwam hem uitreiken. Mooie avond. Ja, en toen ging ik 2,5 jaar geleden als docent met pensioen. Ja. En toen had ik boven op mijn werkkamertje een leeg bloknoot liggen. En toen ben ik dagelijks gaan schrijven of gaan wegstrepen. En toen had ik 10 liedjes. En toen dacht ik, dan kan ik ze net zo goed opnemen. Nou, dat heb ik gedaan. Ja. Met andere muzikanten. Prachtig album geworden. Ik heb hem geluisterd. Ik heb hem in de auto in mijn cd-speler gepropt. En hij is er niet meer uitgekomen. Ik heb wel even de plaat zelf meegenomen. Voor de mensen die het hem zien willen. Holding My Own. Ik vind het ontzettend leuk dat je er bent. Gelukkig niet voor de eerste keer. Maar ben je al vaker geweest. Ik heb je hoog als muzikant. Straks nog 2. Maar eerst jouw eerste nummer. Ja. Welke ga je doen? Dat heet Two Ships. Live in Noorderwind. I can tell you're alone, trying hard to survive, to get by on your own. Does it show I got lost, that I have seen better days, searching for a way out of this desolate place? Two ships on an ocean, just floating around, both crying for a harbor, some solid ground. Two ships nowhere bound. On the road to oblivion, hard lessons are learned. It's no use going back. Every bridge has been burned.
ships on an ocean, just floating around, both crying for a harbor and some solid ground. Two ships nowhere bound. Time heals all wounds. That's what some people say. Maybe broken hearts mend at the end of the day. Two ships on an ocean, just floating around, both crying for a harbor and some solid ground. Two ships nowhere bound. Both crying for a harbor and some solid ground. Two ships nowhere bound. Heel erg mooi. Spex Hildebrand, dames en heren, van zijn nieuwste album. En dan gaan we straks ook nog even verder op praten. En ik nog wat meer van Jern, Holding Back My Own. Spex, mag ik jou even een spontane vraag stellen? Kun jij even een heel simpel akkoordenschemaatje spelen? Ik heb hier een paar fantastisch mooie dames. En die gaan even van ons een soort modeshowtje doen. Oké. Mag jij even spelen? Ik ga even de Sanne Roffelta. Want die is van Miss Beauty of Friesland. Sanne, doe je stuk naar Frankrijk trouwens, hè? Ja, dat klopt. Begeleid dus die dames de 100% 24 uur en dijs dus? Ja, dat klopt. Ja, en we gaan filmen en foto's meidje en spelletjes middag. Dus het viel krek als een volwassen kamp. Ja. Maar je neemt dat wel heel serieus, hè? De begeleiding, hè? Ja, heel serieus. Ja, want we moeten gewoon op zijn postje. En sommigen ben ik minderjarig. Dus die ouders moeten ze wel mijn vertrouwd hart... Nou ja, kwetsbaar, wil ik ja. Ja, dus heel goed oppasje. Hey, we hebben wat bijzonders, hè? Vertel maar even, wat gaan we doen? Nou, ze hebben prachtige Friese capes. Dus ja, we hebben meer trots wist op de Friese vlag. Dus ik denk van, ze moeten maar even modeshow, Jan. Ja, nou, voor de radio maar we er dus ook even verslag van doen. Dames en heren, Miss Noorderwien komt als eerste. Komt u maar. Ja, applaus! En dit is Mercedes en zij is Miss Noorderwien 2018. Ja. En vol trots liet zij de Friese vlagjes, Jen. Ja, prachtig, hoor. En dat voor alle ouderen, hè? Ja. Stoere vrouw, hè? Ja, ik ben heel trots op ze. Ja, ja. Wie nog? Ja, nou ja. Ah, u is de blonde Carolien, Miss Intercontinental Friesland. Wauw. Een stoere winnares, hè? Maakt het ze koers, denk ik, landelijk? Ja, sowieso. En als iedereen er even achter iets steken, want ja, er moet natuurlijk ik bestemd worden en al dat soort gekheid. Dus, maar zij krijgt dus echt nog een dubbele begeleiding, begreep ik dat? Ja, stiekem wel. En dan mag ik weer mee? Ja, zeker. Nou, de dame, deze, Miss 10. Manon uit Heerenveen, Miss 10 of Friesland. Maar een prachtige mooie kroon en de Friese vlaggen natuurlijk. Ik vind me altijd zo lieds bij die verhalen. Ja, dat heb ik. Je ziet al je de loft zien worden in, hè? Ja, dat is echt... maar de lengte wordt steeds belangrijker, ja. Maar dat is... ja, het stiet ik prachtig natuurlijk. Ja, mooie dames. Dankjewel. Dames, dank jullie wel. Dank. Spex, dankjewel. Super. Applaus!
We praten straks even verder. Echoland. Ga je hem nog een nummer paraat, jongens? Dat kan nog correct even voor het nijs, dacht ik. Rock and roll. En dan straks praten we nog wel even over opnames, ambities en zo. Hoe heet het nummer wat jullie gaan doen? Dandy. Oké, live in Orde Wien, Echoland. The storm that puts the great persuader. She makes dust arrive from nowhere. She makes me bleed strange that she's not here. There is no iron without her attention. She has neglected what I would mention. Do you really think this is true? Do you think this is what I'll do? Like a pale crusader, she is the storm that pushed the great persuader. She makes dust arrive from nowhere. She makes me bleed strange that she's not here. There is no iron without her attention. She has neglected what I would mention. Do you really think this is true? Do you think this is what I'll do? There is no iron. En dit weer Echoland. En wij gaan naar z'n terug met dit programma. Of je nou gaat vliegen of in een hotel zit, er is niets fijners te horen dan u krijgt een upgrade. En dat is precies wat we doen tijdens Peugeot Avantage. U krijgt van ons een upgrade naar een rijkere uitvoering. Bijvoorbeeld van een Peugeot 208 Allure naar een 208 GT-Line. Uw voordeel kan tijdens Peugeot Avantage oplopen tot €2500. Dus ga van 19 tot en met 23 juni naar uw Peugeot-dealer. Dit is de scherpe aanbieding. Geo Varcels naar de Peugeot-dealers Heima en Hielkema.
Geniet je van jouw eigen tuin. Dat is waar wij Terras en Trends van staan. Meer dan 50 verkeerpunten in Nederland met de naaiste trends in sierbestrating, tuinhout, boetenverlichting en alle oren tuininrichting. Welkom bij Terras en Trends. Een beleving vol tuininspiratie. terrassentrends.nl. Kom ook op de koffie bij Kruidvat. Nu diverse Douwe Egberts en Zeo 8 pads en doosjes verwend voor maar €1,25 per pak. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Zorg voor verkeerpunten bij jou in de buurt op terrassentrends.nl. Specsavers Hoormiete 5. Ja, maar Specsavers is een opticien die hoortoestellen erbij verkoopt. Nou, hoorzorg is net als onze oogzorg een hoofdactiviteit. We zijn niet voor niets gekozen tot de beste winkelketen van Nederland in de categorie audiciënt. Er zijn veel mythes over onze hoorzorg. Het echte verhaal vindt u op specsavers.nl/mythes. Hey, kleine krijger, heb jij al zo'n toffe tipi in de tuin? Bij Xenos vind je er een die extra hoog is, dus je verentooi kan altijd opblijven. En je shopt hem nu voor maar €25. Kom pijlsnel naar de winkel of shop online. Maak er iets extra's van. Xenos. Er zijn veel mythes over onze hoorzorg. Het echte verhaal vindt u op specsavers.nl/mythes. Stel, je rijdt in je auto en hoort deze reclame. Het zijn weer de Mitsubishi Matsweken. De Mitsubishi wat weken? De Mitsubishi Matsweken. Ja. Denk jij. En daarom vertellen we je... tijdens de Mitsubishi Matsweken is er heel veel voordeel op bijna alle modellen. En dan horen we je denken... Oh, maar dat is lekker. Alsjeblieft. Dus laat je nu matsen bij de Mitsubishi-dealer. Autorachers en Auto de Boer. Uw Friese Mitsubishi-dealers tijdens de Mitsubishi Matsweken. In Franeker, Leeuwarden, Heerenveen en Oldermarkt. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Specs Hildebrand zal straks nog optreden. De band Echoland en natuurlijk nog volop meer. Maar eerst het Nijs. Hier uit de provincie wij verzorgen toch Dieter Seijns. Bij de rechtszaak in de Assange-blokkeerders in oktober werden extra tjoegen jet. Dat had de rechter besloten in een regiezitting van de morning Ljouwert. De zaak draait om de mensen die verleden in november op de Assange bij de Jouwer anti-Zwarte Piet-activisten Tjenhouden had die het onderwijs naar Dokkum wienen om te demonstreren bij de landelijke intocht van Sinterklaas. Justitie klaagt het haar om voor het blokkeren van de diek en het tjenhouden van die demonstratie. Onder andere lokale burgemeester Pietje de Graaf van Dongeren die op het jet in oktober is aangepraat. Zij joeg een neetbevel met terug die demonstratie in Dokkum verbinden waard. De zaak is bot beladen, maar daar wie je Joet in de rechtbank net een soort van te vernemen, zei het verslagjouwer Gerrit de Boer. Ja, in de rechtzaal zelf eigenlijk net. Er heerste toch wel orde. Er waren zo'n goede 30 belangstellingen die in de zaal zitten. En toen ze een keer een beetje leidje moesten om wat er zijn worden in de rechtszaak, toen werden de voortdurend ik zei van dat is hier geen gewoonte, dus dat maken we net waan. En daar bleunde ik bij. En voor de rest werd het een heel ordelijk verein. Boeten de rechtbank van Ljouwert weer meer te vernemen van hoe gevoelig had het leidt. Daar weer een stickers wat mensen die de Assange blokkeerders stiepje wonen. Die jongens van de Assange, die demonstratie willen we een beetje steunen. En we zijn die steunen we even een beetje. Mijn vrouw en ik beide. Zo. De verkeerden worden veroordeeld. En dat is heel jammer in Nederland. Dat is altijd zo. En hoe ver dat het rent, dat weten we net. Maar roos komt die nou wel een verval op. Gemeenten die de bestrijding van de IKE-procesjeroep net meer onkennen, kunnen het beste helpen inroepen van de Bronnenwacht. Maar dat advies komt het kenniscentrum Eiken Processierups van de Wageningen Universiteit. Nevens dat centrum is het in Duitsland heel gebruikelijk dat de Bronnenwacht inzet wordt voor de bestrijding van de IKE-procesjeroep. Doorlijst is dit hier slimmer als eer, onder oren terug de warmte van de oorlogstijd. Boppen dat hebben een soort gemeenten bezuinigen op de bestrijding, met terug oude nesten zitten bleun binnen. En een soort gemeenten hier in Friesland haar les van de IKE-procesjeroep. In multifunctioneel centrum De Geerte in Bakhuizen zit onteindelijk dit hier een mobiel gemeenteloket. Ingrid Monnik in inwoners van de gemeente De Frieske Marendijk ter Jochten. Het idee kwam van de gemeente zelfs en Dwarpsbelang is enthousiast. Inwoners van Bakhuizen en omkreten kunnen vaak net uit de voort maar de openingstijden van het gemeenteloket op een jaar. En boven dat vinden gewoon mensen dat te vier voort. En de makers van de film Redbad willen dat de leeftijdsgrens voor haar film onpast wordt. Redbad had van de organisatie die verantwoordelijk is voor de filmkeuring een leeftijdsgrens van 16 jaar en ouder kregen. De
Producent van de film, de Fries Klaas de Jong, is het er net maar eens. Hij vindt dat de film ook voor jongeren een belangrijk boodschap had. Ben van 12 jaar en ouder zouden daarom onder begeleiding van een volwassene de film in de bioscoop zien kunnen maken, zei er. Het waar dan. De zinnen erbij. Er zit een beetje wind. Het is weer lekker warm. 22 graden. Morgen dan hebben we echt geregeld zin. Het is meer droog morgen. En het is ook weer 22 graden. Stel, je rijdt in je auto en hoort deze reclame. Het zijn weer de Mitsubishi Matsweken. De Mitsubishi wat weken? De Mitsubishi Matsweken. Ja. Denk jij. En daarom vertellen we je... Tijdens de Mitsubishi Matsweken is er heel veel voordeel op bijna alle modellen. En dan horen we je denken... Oh, maar dat is lekker. Alsjeblieft. Dus laat je nu matsen bij de Mitsubishi dealer. Autoraggers en Auto de Boer. Jouw Frieske Mitsubishi dealers tijdens de Mitsubishi Matsweken. In Frencher, Liout, Jereveen en Oldermarkt. Kijk, wat u wilt voorkomen is dat u tegen een lamp loopt. Weer die niet te missen bal. Dus wel mist. Een steiger aanziet voor een afslag. Dus, was nou maar naar Specsavers gegaan. Want we verdubbelen tijdelijk de brillenvergoeding van uw zorgverzekeraar. Maak snel een afspraak op specsavers.nl. Het zijn de nationale fietsinruildagen bij Stella. Jouw oude fiets is nu extra veel geld waard. Ontvang minimaal €600 inruilpremie op een nieuwe e-bike. Bezoek een van onze e-bike testcenters of kijk op stella.nl. Papa's van Nederland, even oren dicht. Nu bij Kruidvat de lekkerste geuren voor Vaderdag. Zoals Calvin Klein B Eau de Toilette 200 milliliter voor maar €25. Dus snel naar Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Tijdens de nationale fietsinruildagen bij Stella. Ontvang minimaal €600 inruilpremie op een nieuwe e-bike. Kijk op stella.nl. Fotografie zal nooit meer hetzelfde zijn. De Huawei P20 Pro. 's werelds eerste smartphone met triple camera, powered by AI. De nieuwe Huawei P20 Pro. Nu verkrijgbaar bij Vodafone. Tot en met 17 juni is het Now or Never festival bij Renault. Want vanaf september betaal je extra BPM op veel modellen. Dus koop nu een nieuwe Renault voor de prijs van nu. Daarbovenop ontvang je tot wel €3500 voordeel, inclusief een accessoirescheck ter waarde van €750. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Omroep Friesland. Het is weer te hier, want de studio is lekker warm. Het is gezellig hier, een hoop drukte. Straks optredens nog van Echoland en natuurlijk nog Spex Hildebrand met een prachtige album wat hij Suurkerk uitgebracht had. Maar hij heeft nog een dubbele Friese connectie, want hij is in Vlieland te spelen. Hoe en wat, dat jij maar is van hemzelf. We gaan eerst even praten over een jubileumconcert. Dat is na je week, de 21ste. Bij me staan twee dames. Stel jezelf eerst even voor, Jim Wollen. Ik ben Sietske Wijma. En ik ben Nienke Smit. Oké, en vertel het feestje zelf maar even. Je hebt een jubileum. Ja, we hebben een jubileum. 80 jaar SDG in het Teken, een muziekkorps. En waar staat SDG voor? Soli Deo Gloria. Ja. En wat speel je hem zelf? Ik speel cornet. En Sietske. Ja, beide cornet. Ja, tredde cornet. Tredde cornet? Ja, zeker. Dat is de basis van de band, hè? Ja, precies, ja. En hoop dan ook nog eens de tweede of de eerste te worden, of net? Nee, tredde, dat is het... dat is het summum? Het maximum. Haalbare voor mij. En hoe lang zit je hier al bij? Nou, ik pas sinds de simmer. Oké. En, dat is heel kwart dus. Ja, klopt. Ik ben van oorsprong blijder en... daar houdt het muziekkorps op, al rond hier. Dus ja, dan maak je wat oorziekje. En in het teken heb ik vaker blaast. En dat heb ik het bot niet zin. Dus. Dat wie wel vertrouwd. Beslist, dus daar ben ik lid worden inmiddels. Ja, en met een oors in de boete, want het pakt voor een feest mee. Nou, blinder. En wat voor feest. Ja, het werd hartstikke mooi. Ja. Geef aan en op praten. Even hoe ben je vaak onderwijs? Treed je hem vaak op? Of is het vooral een pro-oefening? Hele grote oefening vanzelfs. Ja, dat is wel in de gaten. Elke jaar hebben we een themaconcert. En nou, dit jaar voelt het themaconcert together met 80-jarig jubileum. En het dorpsfeest. Nou zijn we, dan kunnen we in de tint kunnen we feest houden. Dan wat is er mooier. Dus zo ben we hier te komen. Ja. Echt in de feesttinten? In de feesttinten, ja. Die maakt helemaal vol. Maar dat is het werk even in muzikaal opzicht, liep het mij of net, qua akoestiek?
Nou, dat zullen we uitvinden. Want we hadden Je hebt geen ervaring. Nee, eigenlijk net. Dus dat is even afwachten. Maar het is sowieso treffend. Want we hebben ons het dorpsfeest dik uitverkocht. En we hebben nou ruimte voor volle meer mensen. Dus het wordt leuk om van zo'n volle zaal te spelen. Of zo'n volle tent. Ja. En dan ben je meer even om er nog even wat extra reclame voor te maken. En terecht, ik ben prachtig mooie feesten. Wat games spelen? Wie speelt? Mij we dat dan net weten. Nou, een beetje. Een tipje van de sluier. Maar wie hebben in elk geval twee gasten, of drieën. Siep van de Ploeg, mij zijn pianist Wiebe Kaspers. En Volkert Hans Stalsma, die komen deel. En we spelen een hele protte popachtige nummers. Mij hun. Dus en ja, dat wordt echt geweldig. We hebben al oefenen, hebben repetitie mee ze gaan. Nou, wat ken die man, jongen, machtig. Het wordt zo mooi. Ja, maar het wordt een beetje een poppy-concert dus. Ja, dat is eigentijds. En hoe zijn we dat ik weer? Een feest van herkenning. Kijk. En dat wordt het ik, ja. Doe best nog net zo lang, maar is dat echt normaal gesproken het genre en de dingen die hem spelen? Nee, beslist net. We doen erin van hier en ik wil mij onconcoursen of kampioenschappen. En dan spelen ze echt hele typische braasbandmuziek en grote verplichte werken die het voor de luisteraars misschien net altijd lieken en skeren. Soms het op een zwieren hoor misschien. Beslist. Ja. En daarom hebben we nou zijn, we zorgen echt dat het echt zeker voor de mensen in het dorp voor de tieken niet een feest van herkenning wordt. En toegankelijke muziek, dat is het idee. Onder andere dus met Siep van de Ploeg, kom je hem die ook nog eens een keertje aan. Kist het voor het merken, zijn jongen, gaat er vast in. Het rent voort dagelijks met professionals natuurlijk. Hè? Ja, dat ging fantastisch, Tiertje. We hebben een pittige repetitie, gewoon ik denk dat we goed 4 uur maken. Wow! Ja, dat wie serieus let, maar het roemt fantastisch. En die man die wat ze dwaan moesten, alle jaar, wie bij Kasper zegt, dat wie prachtig. Ja, geweldige muzikant en Volkert Hans Tolsmijk trouwens. Nee, wie tongetje. Het is Safir dus. Nee, wie tongetje, ja, geweldig. Lange nijtocht, lange oefenen en dan is het eindelijk Safir, hè? Ja, het is super spannend. Ja. Ben er nog kaarten voor? Ja, wist, ben er nog kaarten voor. Of ja, wist, maar het wordt krap vanzelfs. Dus gauw zien dat je nog wat reserveren, maar dat kan. Ja. Hoe kan dat? Via een site? Het kan via de website van SDG de Tieken. En het kan ik via Facebook. Is er een persoonlijk bericht te sturen. Okay. Hoe laat begint het? 8 uur. Net stinnen, maar daarhinnen zitten wij dan, hè? Daarhinnen. Ja. Wordt mooi, Janne. Wordt lange, Janne. Sip van de Ploeg, Volkert Hans Stolsma, Wiebe Kaspers. Maar het gaat natuurlijk eigenlijk om het jubileum van de braasband. SDG, zo nemen we dat. De Tieken. 80 jaar, jeetje. Ja. Wat een leeftijd, hè? Wij ben ik nog een jongen, nog, hè? Nogal, ja. Succes komende toonsje. Dank u wel. Hartstikke mooi. Dank u wel. Goed, de Tieken, daar kwam hinnen. Jubileumconcert. Heb jij al eens een jubileumconcert gedaan of zoiets, Specs? Ja, zeker 3 jaar geleden, 40 jaar Specs. Jeetje. Ja. Wat heb je toen gedaan? Toen heb ik een verzamel-cd uitgebracht en toen heb ik een jubileumconcert gegeven met mijn eigen living room band. En als gast had ik Jan Akkerman en Rudy Bennett van The Motions. Ja, dat zijn wel de namen. De helaas overleden Sjaak Kloes van Dizzy Band. Die was er toen nog bij dus? 3 weken later overleed hij. Jeetje. Ja, dat was een beetje wreed. Ja. Maar het was wel een dolle avond. Ja. Ik kan me voorstellen. Jij gaat lekker door. Treed je vaker op of juist niet? Dat je zegt, nou, ik doe het iets met mate? De laatste maand, sinds die plaat uit is het wel druk geweest met promo dingen en veel solo dingen. Dus nu ben ik hier aanstaande zondag speel ik weer eens in Volendam. Met een pianist. En volgende week vrijdag en zaterdag Vlieland. Vlieland! Ik ben nog nooit in Vlieland geweest. Serieus? Maar het gaat gebeuren. Wauw! Ja, je hebt daar volgend weekend heb je Vlie Blues. Ja. En daar ga ik 2 avonden spelen. Wat leuk. Hartstikke leuk. Ja. Weet je uit je hoofd ook waar precies op Vlieland? Ik speel 1 avond in iets dat heet het Praathuis. Ja. En de ander geloof ik de Zeevaart. Ja. Maar je hebt in verschillende locaties heb je verschillende acts. Verschillende podia, hè? Verschillende podia, dus dat lijkt me hartstikke leuk. Ja. Ik zou zeggen het hele weekend erheen. Dat is een prachtig eiland. Maar dat ben ik ook van plan. Vrijdag komen. Ja. Vrijdag en zaterdag spelen en zondag weer terug. Wat een leven. Ja, dus ze zijn er nog niet van af, hoor. Nee. En lekker pensionada, album uitbrengen, muzikantenleven. Goed. Ik ben gelukkig voor jou. Oké. Welk nummer ga je doen? Pretty Kelly. Oké, Specs Helder Brons. Where you
so long. Pretty Cali, where you been so long? It's been ages since I found you gone. Your friend Peggy wouldn't tell me where. Your friend Peggy wouldn't tell me where. I searched all over town, but you weren't there. Pretty Cali, gone away from home. Pretty Cali left me all alone. I went to your favorite bars and I asked around. I went to your favorite bars and I asked around. A stack of unpaid bills was all I found. People told me how you'd paint the town. People told me how you'd paint the town. Party time when I was not around. Pretty Cali, why did I not see? Pretty Cali, how you cheat on me. But what's the use in weeping over it? What's the use in weeping over it? So I got myself together bit by bit. Now I can hear you knocking at my door. I can hear you knocking at my door. But honey, I don't need you anymore. Pretty Cali, you're no longer mine. Me and Peggy get along just fine. Spex Hildebrand. Straks speelt hij nog een nummer en ik van zijn nieuwe album. En ik herhaal de titel nog maar eens even, want het is een prachtig album worden. Holding on my own. Holding my own, sorry. Straks Spex. We gaan aan eerst nog naar Ecoland, maar eerst nog even naar Sanne Roffel, want toen moest weer voort. Even, de eerst dus mij, de dames eerst naar Frankrijk daar. Daarna komt die finale. Ja, klopt. En daartussen dien ik nog allemaal videoclips, opnames en van alles. En nog wat trainingsweeken, nog weer een extra weekenfut. Dus heel geregeld. Lekker druk. Had je er een planning voor een nieuwe editie? Ja, in maart of in januari zal daar de casting weer voor plaatsvinden in Drachten. En de finale eind maart, begin april. Oké. Dus iedereen kent zich alweer op, Jan. En aanmeldingen ben weer hier. Oké, dus bij deze. Miss Beauty of Friesland. Was meidwaan. Even naar de site, neem ik gewoon. Ja, missbeautynetherlands.com. En daar zit een knop mee aanmelden. En doe dat vooral, want het is een geweldige ervaring. Leuk dat er een wist. Dames, show maar even hoe lang je hem nog blijft. Ik kom straks nog wel even bij. Maar in ieder geval, Sanne, doe maar eens weer verder. Ja. Dankjewel voor die komst. Succes. Veel plezier met die zwiere baan. Ja, drama. Ja, drama. Hey, dankjewel. Hè. Graag gedaan. Oké, super. Ik ga naar de band Ecoland. Je zit er alweer klaar voor. Hey jongens, 2018, we zijn al een beetje onderwijs. Maar wat binnen de plannen verder? Nieuwe single opnemen. Oké. We hebben niet zo lang geleden een nieuwe single uitgebracht. Er komt weer een nieuwe single aan. Ja. Gaan we volgende week opnemen. Volgende week. Okay. Weer 2 nummers en het najaar full length. Hoe doe je dat, die opnames? Zijn we een eigen studio of doen we dat ergens oors? Nee, we gaan met onze geluidsman opnemen dan in een studio in Sneek. Oké. En dan zelf al mixen of heeft hij er een producer bij? Onze geluidsman is tevens producer. Onze drummer is ook producer. En, dus dat wordt een... Lekker eigenwies en zelf doen. Dat is wel het idee, ja. En ze vallen ook spelen natuurlijk. Absoluut. Maar focussen ons ook flink op nieuwe nummers en de nadere opnames. Ja. Writing and playing. Dat is het idee. Je bent hier om te spelen. Welk noem ik je hem dan? Dying to Know. Okay. Ecoland, live in Noorderwind.
whisper out loud. I noticed something went wrong. Throw away my stone, follow it as it goes. 'Cause I notice there's something wrong. Breathe in, breathe out, whisper out loud. I see you in the night. Breathe out, breathe in, breathe out. Give me something, give me something, give me something, 'cause I need it, I need it. Come on, wake me up. You won't die. You won't kill me out. Every time. Dying to know, dying to know, dying to know, dying to know it. Close the breath. You went out. You won't get from me. Dying to know, dying to know, dying to know, dying to know Wauw. De gekke band Echo Land Hewlett live in Noorderwind. Jongens, dank je wel. Dank. See you next time. Succes in de studio. Dankjewel. En tot in de studio hier weer, oké? Lijkt me leuk. Echo Land. Dankjewel jongens. Hartstikke super. Ik ga nog even naar de bar, want de treien missen zitten er nog. Ik heb om het eind van door nog correct nog even mee praten. Ik mag het toch even weten. Wat voor muziek hoort u normaal gesproken? Ik hou wel eigenlijk van alle muziek. Ik vind eigenlijk hardcore ook heel leuk. Ah! Niet verwacht misschien, maar... En gitaar hardcore of de elektronische hardcore? Happy hardcore. Happy hardcore. DJ ja. Oh, leuk. En doe? Ik luister gewoon alles wat op de radio is. Ja. Lekker hits soms. Ja, gewoon waar je lekker mee kan zingen. Wat gauw ouwe. Ja. En Mercedes, jij? Ja, van alles. Echt, ja. Ik heb niet echt iets vast waar ik naar luister. Ik vind alles leuk. Als er wel een leuk deuntje in zit, dan luister ik het. De komende tijd, vakantie zit voor de door. Lekker vrij of juist niet? Drukke tijd? Nou, ik zit in mijn examenjaar. Oeps. En ik moet een herkansing, dus ik moet nog even vol voor de bak leren. Oh. Maar daarna gelijk naar Frankrijk en allemaal leuke dingen met de misverkiezing. Moet je nog veel inhalen? Nee, valt wel mee. Valt mee? Ja. Je gaat, welke school doe je? Ik doe HAVO 5. Jij gaat gewoon slagen. Zullen we het afspreken? Ja, is goed. Ja. En jij, planning, druk?
Ja, het is natuurlijk de hele zomervakantie hebben we heel veel dingen voor de misverkiezing. Ja. En ga ook lekker zelf even op vakantie. Maar verder is het heel veel misverkiezing. Maar wel heel leuk. Ja. Jij nog toetsen en dat soort dingen? Nee. En examens? Nee, ik ga al 2 jaar niet meer naar school. Oh, je werkt? Ik ben gewoon een specialist en fysiciste. Ja. Kijk. Dus geen examenstress? Nee, gelukkig niet. Misstress? Ja, beetje dat wel, ja. Dat niet hoor, ook niet. Nee. Ik wens je vast heel veel succes met de grote finale landelijk. Nou, wie weet. Wie weet zien we straks internationaal. Ja, dankjewel. Okay. En jij nog planning, vakantie, dat soort dingen? Ja, ik ga naar Ibiza. Ah. Lekker, ja, voor de 2e keer. En eerst school natuurlijk. Dus nog even. Ik ben nu ook bezig met examens. Welke school doe je? Ik zit op... Oh ja, juridisch. En dan wil je naar de PABO, hè? Had je het over? Ja, dat is heel wat anders. Ja. Maar dat is toch wel iets waar mijn hart ligt, denk ik. Hoop ik. Je gaat het wel halen, examens? Ja hoor, ja. Ja, daar gaan we wel voor. Treien en missen, dank jullie wel. Blijf hangen zolang jullie willen, maar dan gaan we in ieder geval het verhaal even dienen. Super, Miss Noorwien, Miss internationaal of intercontinental. Ja, precies. En de Miss Dien. Dit in ieder geval Noorwien, de 12 uur. Straks ben we er weer. Onder oren mee Siepelsje en Ronnie Ruisdaal. Graag dadelijk. Jij bent de speel waar Nederland om draait. Je timmert, je bouwt, je klust. Dan heb je goede spullen nodig. Daarom heeft Opel de Vivaro Business Plus. Met een laadruimte en een cabine. Daar kunnen niet alleen je maten en je spullen in, maar in het weekend ook je hele gezin. En om dat nog aantrekkelijker te maken, is hij ook nog eens heel laag in prijs. En dat scheelt je al gauw zo'n €117 per maand aan netto bijtelling. Kijk voor meer informatie op opel.nl. De Opel Vivaro Business Plus. De ideale werk- en weekendbus. De Friese Opel-dealers Citon, Dynam of Engelsma Winia staan van jou klaar. Vaderdag bij Trekpleister. Nu 75 ml Davidoff Cool Water voor maar €15,99 en 100 ml Nickel Sculpture voor maar €14,99. We pakken het graag in. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou. Het is een zomer vol voordeel bij Aldi. Met nu weekend highlights. Bijvoorbeeld Zuid-Amerikaanse entrecote. 400 gram, €7. Wie wil dat nou niet? Wat een topprijs! En vanaf zaterdag Calvin Klein herenboxers. 3 stuks, €26,99. Dat wil toch iedereen? Pak ik mooi even mee. Altijd voordeel. Voor iedereen. Aldi weekend highlights. Van vrijdag tot en met zondag. Natuurlijk, Aldi. De laatste getuige. De bestseller over de man die 3 concentratiekampen en een scheepsramp overleefde. De laatste getuige. Nu in de boekhandel. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Mariette Krol met het NOS Journaal. De Verenigde Staten gaan een belastingheffing ter waarde van $50 miljard invoeren op Chinese producten. President Trump heeft vannacht een plan daarover goedgekeurd. Het gaat onder meer om een belasting van 25% op medische apparatuur, onderwijsmaterialen en spullen die gebruikt worden in de luchtvaart. Producten die doorgaans worden gekocht door consumenten, zoals mobiele telefoons en televisies, blijven buiten schot. 5 mannen van Turkse afkomst hebben werkstraffen tot 180 uur gekregen voor de rellen rond het Turkse consulaat in Rotterdam vorig jaar. Ze zijn allemaal veroordeeld voor openlijke geweldpleging. Eén van hen is ook veroordeeld voor poging tot zware mishandeling, omdat hij een ME'er tegen zijn hoofd heeft getrapt. De rellen ontstonden in maart vorig jaar toen bekend werd dat de Turkse minister voor Familiezaken een toespraak zou houden bij het Turkse consulaat. In Afghanistan is de hoogste leider van de Pakistanse Taliban gedood. Mullah Fazlullah kwam om het leven bij een Amerikaans-Afghaanse luchtaanval, zeggen woordvoerders van het Afghaanse en Amerikaanse leger. Fazlullah was het brein achter de aanslag in 2012 op het Pakistaanse meisje Malala. Ook zat hij achter de aanval op een school in de Pakistaanse stad Peshawar in 2014. En daarbij kwamen 132 kinderen om. Een buschauffeur heeft gisteren op de A16 zo'n 15 passagiers uit zijn bus gezet. De Arriva-bus van Rotterdam naar Gorinchem kwam rond 4:15 in een file terecht. De afslag naar Hendrik Ido Ambacht was afgesloten na een ongeluk. En de buschauffeur wilde niet meer naar Hendrik Ido Ambacht rijden. De 15 passagiers protesteerden daartegen en werden vervolgens op de snelweg uit de bus gezet. Arriva onderzoekt wat er precies gebeurd is en wil eerst het verhaal van de buschauffeur horen. Het weer, wolkenvelden, maar ook nu en dan zon. Lokaal kan er een bui vallen. Er staat weinig wind en het wordt tussen de 18 en 23 graden. Dit was het NOS Journaal.
Ja, nog een uur te gaan bij Noorderwind Live. Mij onder oren Ronnie Ruisdaal. Maar ik het koor hier uit Ljouwert, uit Friesland, Siepeltje. Ze besteedt wel een heel jaar lang. Ze gaat het jubileumfeestje voor een paddelhoorn. Maar ze doet nog even een lichtjesoer in de Noorderwind studio. Dit alles en nog veel meer graag. Straks naar de reclame. En dan wordt het stil op het Sjoekelaan. De spanning neemt af. Ja, dat is Keertsen in Friesland. Wees erbij. Sleun, 16 juni, herenhaatklasse vrije formage, 11 uur Dokkum. Dameshaatklasse trolkolotje, 11 uur hier. En, snijn 20 juni, dames- en herenhaatklasse vrije formage, om 12 uur in Sint-Jacobi-parochie. Zorg ik op knkb.nl. Puoi farmi una foto con la mia macchina nuova? Kunt u een foto maken van mij en mijn nieuwe auto? Nog deze zomer op vakantie in een nieuwe auto? Het kan dankzij de snelwegweken van Volkswagen. Met voordelige voorraadmodellen die meteen leverbaar zijn. Zoals de Golf variant Business Air. De sportieve stationwagen van de Golf met een totaalvoordeel van ruim €5.000. Alle reden voor een Volkswagen. Bekijk het voordeel op al onze voorraadmodellen op volkswagen.nl. Het Keertsen in Friesland wordt mij mogelijk maken door Drukkerij van der Eems en Opel-dealer Engelsma en Winia. Ik ben de beste kandidaat voor deze job. Dextro Energy. Want flexibiliteit is mijn tweede natuur, ben een snelle denker en zoals u ziet heel representatief. Dextro Energy. Direct in je bloed, snel in je systeem. Go deals van T-Mobile. Natuurlijk ook bij Phonehouse. Bijvoorbeeld bij Jan van Phonehouse Drachten. Voor een winkel bij jou in de buurt? Kijk op phonehouse.nl. Zolang 1 op de 6 dialysepatiënten overlijdt, zolang er een dodelijk tekort is aan donornieren, zolang blijft de Nierstichting dromen, durven, doen. Samen kunnen we die ene grote droom waarmaken. Nierziekte genezen. SMS Nier naar 4333 en draag €2 bij. Nierstichting. Leven gaat voor. Al 50 jaar. Stel, je rijdt in je auto en hoort deze reclame. Het zijn weer de Mitsubishi Matsweken. De Mitsubishi wat weken? De Mitsubishi Matsweken. Ja. Denk jij. En daarom vertellen we je... tijdens de Mitsubishi Matsweken is er heel veel voordeel op bijna alle modellen. En dan horen we je denken... Oh, maar dat is lekker. Alsjeblieft. Dus laat je nu matsen bij de Mitsubishi-dealer. Autoraggers en Auto de Boer. Uw Friese Mitsubishi-dealers tijdens de Mitsubishi Matsweken. In Franeker, Leeuwarden, Heerenveen en Oldermarkt. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste uur van het muzikale dwarsplein van Friesland. Jawel, straks Siepeltje. Ze vieren het feestje. Tol van heel hier bestaan en een nieuwe CD. Ja, dat maakt je er even doen. Ik hoop dat er dan nog wat gebeurt met Ronnie Ruisdaal. Die is hier intussen een echo belonen in de studio. Dus dat zal wel dubbelfeest worden. Spex Hildebrand zal nog een nummer spelen. Dus dat wordt heel bijzonder. En Suits. En daartussendoor heb ik nog het Bartelien. Jawel, je kent het als verste harken en sjogger intussen. Wat je mij de Frieske taal op een hele leuke manier. Dove Hazes, met 2 deelnemers hier in de studio. Maar eerst een clip. En ik weet net welke, maar we gaan een plaat draaien. Bij deze. Woke up this morning, can't shake the thunder from last night. You left with no warning and took the summer from my life. I gave you my everything, now my world it don't seem right. Can we just go back to being us again? Cause when I'm sitting in the bar, all the lovers with umbrellas always pass me by. It's like I'm living in the dark and my heart's turned cold since you left my life. And no matter where I go, girl, I know if I'm alone, there ain't no blue sky. I don't know what I'm doing wrong. Cause baby, when you're gone, all it does is rain, rain, rain down on me. Each drop is pain, pain, pain. When you leave, it's such a shame. We fucked it up, you and me. Cause baby, when you're gone, all it does is rain. And it feels
find shelter here in the arms of someone new. But I'd rather be there under the covers just with you. Oh, 'cause you were my everything. Now I don't know what to do. Oh, I'm caught up in the storm. 'Cause baby, when you're gone, all it does is rain, rain, rain down on me. Each drop is pain, pain, pain. When you leave, it's such a shame. We fucked it up, you and me. 'Cause baby, when you're gone, all it does is rain. And it feels like the lovers with umbrellas always pass me by. It's like I'm living in the dark and my heart's turned cold since you left my life. And no matter where I go, I know if I'm alone, there'll be no blue sky. I don't know what I'm doing wrong. Baby, when you're gone, all it does is rain, rain, rain down on me. Each drop is pain, pain, pain. When you leave, it's such a shame. We fucked it up, you and me. 'Cause baby, when you're gone, all it does is rain. And it feels like Crypts en Rain. Nou, Rain heb ik er nog gewoon de laatste tijd verbindt nou wat oude mooi waar. Volgens mij is het Xavier wel boeten in elk geval. Maar ja, we zitten nog niet in een studio. En dan is daar maar al wat zien. Wat voor waar het wordt. Ik ga even naar twee gasten van mij. De ene is Jolanda en de andere is Gerard. En ze beren in het kader van het Bartelien. Daar hebben we de aan de weekend al regelmatig wat met die. Gerard, vertel nog even kwart. Wat is het Bartelien voor de mensen die het mist hebben? Het Bartelien is de Friese naam voor de Baskische improvisatiekunst van Bersolaritza. Ja. Een hele mooie improvisatiekunstvorm. Een orale traditie die er al eeuwen leeft. En een groepje van 5 mensen in Friesland en dus in de Bilket die ben daardoor geïnfecteerd raakt met dat virus. Het is daar heel groot, hè? Het is daar enorm groot, ja. Sporthallen vol. Sporthallen vol, kampioenschappen, maar ook gewoon in de kroegen en meesten onder elkaar, vrienden en zo. Dus het is daar echt heel groot. En wij hebben dat volslagen gekke idee gehad van, kunnen wij die Baskische traditie, kunnen wij die ook naar Friesland halen? En dat is eigenlijk waar wij mee bezig zijn. En dat noemen wij hier Bartelien. Ja. En ik heb hier naast mij een hele dappere Beeldse Bartelien, want het maar in het Fries, het maar in het Beelds, het maar in het Hielpes. Bedenk het maar, als het maar in Friesland een taal is. Ja. Hollands doen we niet dan. Nee. Maar de rest man het. En ja, wij proberen dat op te zetten, ja. Het is heel simpel zijn. Op een bepaalde melodie. Welke dorst trouwens, Jolanda? Leuk dat ze best. Ja, leuk. Ik denk Love Me Tender, gaan we voor. Ja, precies. Love Me Tender. Nou, op een andere... Love Me Sweet. Nou goed, op die melodie... Ja. Maar zij vervolgens eigenlijk spontaan een soort heel gedicht verzinnen. Ja, klopt. De battler die krijgt een opdracht. Ja. Nou, dat goed is herst al een hele mooie in het hoofd. Die man er even 20 seconden over nadenken. En die moet er vervolgens op riem een soort gedicht bij improviseren. En dat is echt heel moeilijk. Dus groot respect dat Jolanda het aandurft. Ze heeft niet zo dat ze het in beeld doen zou. Dus ben ik nog grootser op Jolanda dat ze dat doet. Maar ik ben heel benieuwd hoe het ze ervan overbrengt. Ja. Goed, wij, omdat het televisie en radio is, en ik ga met Elmer Kuper, die is die voorgingen, en Vlinderwijk Gets, toch wel murken, dus die camera's op. Dus ik jou die iets meer respect als de officiële regels. Ik jou die een thema, daar mag je even naar denken, en naar het noemen van specs. Maar stoer die Barteler doen. Oh. Zit het zijn we doen? Ah, dat is normaal gesproken, dames en heren, is echt 20 tel. Maar ik ga merken dat echt met alle publiek en camera's dat de druk dan wel heel heeg is. Het thema is heel simpel. Ik moet het even simpel horen. Simmer! Ik wil Simmer van die jaren aan. Ja, Simmer. Op Love Me Tender.
Hij doet al proberen. Ik heb het nog niet geprobeerd, ja, alleen onder de douche. Dat viel niet. Van dat daar? Nee, viel niet met. Nee, bepaald. Krijg je al wat reacties of net? We krijgen wel wat reacties, ja. We beginnen het wat aan het opbouwen. In de eerste week van juli komen de Basken hier. Dan komt er een echte Bert Solari die het hier workt. Echte profs, om het zo te drukken? Echte profs. Daar hoop ik dat er heel veel mensen en Fries en Beelkens komen om daar de lessen van op te steken. En dan hopen wij 1 oktober het eerste Fries kampioenschap Battalion te houden. Meestal met één hoe de drempel, hè? Hij had natuurlijk wel beloofd dat aan het eind van deze weken, dat het promoot wordt, dat hij met mij zou bartelen. Ja. Nou, doe best goed. Doe best goed het battlebokje. Het battlebokje. Simmer Tinkeronij. Ja, ik kom straks weer bij hem waarom. Ik ga eerst naar Spex Hildebrand. Ja, we rekken de regels even op. Zo werkt het ook. Bartel het Volendams. Praat je dat? Ik kan Volendam spreken als ik dat wil, ja. Maar normaal gesproken gewoon Nederlands, thuis? Ja, tegen mijn kleinkinderen spreek ik Nederlands. Maar tegen mevrouw Volendams. Ja, mooi is dat, hè? Die verschillen weer. Ja, dat klopt, ja. Volgende week Vlieland. Ga je dan gewoon lekker zitten, lekker spelen en je ziet wel? Of heb je dan van tevoren al een hele lijst klaar van nummers? Ik maak wel een beetje een setlist. Je gaat nou natuurlijk relatief veel nummers doen van je nieuwe plaat. Ja, die wil je promoten. En een paar traditionals. Ja, ik bereid dat wel voor. Ja. Een beetje. Vlieland, 2 keer. Ja joh, hartstikke leuk. Ja, voor de eerste keer Vlieland. Vind ik ook wel grappig. Heel tof. Ja. Ik vind het tof dat je er was. Je bent er nog even voor 1 nummer. Welke ga je doen? Ik ga het nummer 11 doen. En dat is mijn eerbetoon aan de op 1 na beste voetballer die Nederland ooit heeft gehad. Piet Keizer. Studio is voor jou. Control, a killing shot, matchless skills. Left wing, lo and behold, thrills and spills. No doubt about it, he was better than the rest. At times, number 11 was even better than the best. Brilliance, failure of the track. Headstrong, mind of his own, no way back. No doubt about it, he was better than the rest. At times, number 11 was even better than the best. Of silence, eyes raising to heaven. Goodbye, number 11. No doubt about it, he was better than the rest. At times, number 11 was even better than the best. Holding My Own, titel van het album. Ik neem het nog maar eens even van Spex Hildebrand. Welke soort respect voor haar werk blieb ben dat hij uit Volendam deze kant weer opkwam is. En hij wikken dus op Vlieland speelt het 2 keer op Vlie Blues. Juist, en de cd is verkrijgbaar via www.palingsound.com. Dankjewel. Het moest gezegd worden. Tot de volgende keer. Oké, dankjewel. Ja, super, ja, jouw applaus. Spex Hildebrand. Wie in de kijkt door het Bartelien. Ik zei het thema Hawk simpel. Simmer, dat hebben we al hier in de kap. Jolanda, ik vind echt diep respect dat je steen is. Komende minuut is de studio voor jou. En Bartelien zoek ze. Nou, dank je. Nou, neem ik dit? Ja, pak maar. Ja, oké. Nou.
Love me tender. In oude zomer zag ik die, er was zoveel van mij. Ik kwam die tegen, dat was van mij. Ik weet het nog zo goed. Die zomer, die zomer, die zomer daar, het was ook al zoveel. Dat bist mijn man, dat bist mijn vent. Het was al toen wel leer. Al in die zomer van weleer, ik zei het al zoveel. Ik wist het gliek, dat bist van mij. Ik hou altijd van die. En die zomer, die mooie tijd, die tijd altijd voor mij. Blijf, oh blijf, altijd bij mij. Want nou, ik hou van die. Hou van mij, oh hou van mij. En ik hou veel van die. Wij gaan ons leven verder dan. En ik blijf zo blij. Het muzikale dwarsplein van Friesland. Omroep Friesland. Noorderwien live. Out of her mind and wraps herself around the truth. She'll jump from that flight and meet you that night and make you tear up the room. Yeah, she loves when everybody's watching. She knows the way her body moves. And she loves the way they all crawl back when she said that she loves nobody else but you. She's on the loose. Niall Horan. Brengt u eens bij een man die het altijd mooier, leuker, spectaculairder kleid is als ik. Maar dat doe je al gauw. Ronnie Ruisdaal, leuk dat je er bent. Welkom. Ja, leuk om hier te zijn weer. Hoe is het met jou? Het gaat met mij heel goed. Ik krijg al, denk ik al 2-3 jaar geweldige cadeautjes van je. Ja. Maar ja, in de studio heb ik je al een tijd niet meer aangetrokken. Je had de juiste onderbroek aan vandaag, want die heb je ook ooit van mij gehad. Ja, en dan kreeg zaad. Ja, een zakje zaad van jou. Ja, klopt.
Ja. Maar dat wil maar niet ontkiemen. Alles wat ik kwijt moet, stuur ik op. Ja, en wat komt daaruit? Ja, daar mag je zelf kijken. Daar ga ik niks over zeggen. Het is wel zaaitijd, hè? Ja, dat klopt, ja. Echt, het ligt echt op mijn bureau, echt serieus. De grap is dat jij er nu op terugkomt. Want dat is bijna een jaar geleden dat ik het gestuurd heb, ben het alweer vergeten. Ja, ik krijg wel cadeautjes van je. Dus. Ja, dat klopt, ja. Ik blijf met cadeaus strooien. Ja. Jij gaat nog steeds het land door? Ik ga nog steeds het land door als de koning van de Polonaise. De vraag die ik onderweg heb bedacht is die jij gaat stellen. Kom je nog wel eens in Friesland? Ja, ik kom nog wel eens in Friesland. Wanneer? 14 september ga ik naar Damwald. 30 september... Damwald. Oh, Damwald. Ja, Damwald. 14 september ga ik naar Damwald. Ja. En 30 september ga ik naar Berlicum en dat zal Belsum heten. Ja, Belsum. Ja, Sanssouci, ja. Oh, geweldig. Ja, dat is zo fantastisch dat ik gewoon, zal ik maar zeggen, eigenlijk na al die jaren ben ik 3 jaar niet bij Johan geweest met de familie in Zand. En dan belt hij gewoon vorige maand op. Ronnie, kom je weer een keer naar Berlicum? Nou, en zo gaat het maar door. Dus ik ga van Zeeland overal naartoe, naar Groningen, naar Friesland, maakt niet uit. Ik heb het nog steeds naar mijn zin, dus ik hou niet op. Tof dat je er weer bent. Jongens, welk nummer ga je doen als eerste? Ik ga eerst de titel die ik ooit heb gekregen steun bijzetten. En de titel is De Koning van de Polonaise. Dus ik wil graag zo meteen even door iemand aangekondigd worden. Maar dat komt vanzelf. Oké, komt-ie. Ronnie Ruisdael! Oké, wie wil mij even aankondigen? Wil jij me even aankondigen? Oké, komt-ie, hè? Ja, goed zo. 1, 2. Dames en heren. Ja? De koning van de Polonaise. Oké, wie gaat er voorop in de Polonaise? Kom maar. Ik ben de koning van de Polonaise. En vraag je vriendelijk, slaat maar achteraan. Want in de Polonaise is iedereen hetzelfde. Omdat de neuzen dan dezelfde kant op gaan. Oké, dames en heren, wie mag ik een handje geven? Ik heb hier een handje voor iedereen in de Polonaise. Alsjeblieft, schat. Jij krijgt een handje. En voor iedereen die niet meeloopt, heb ik nog een handje. Loop ik gewoon even voorlangs. Kijk eens aan. Hier alle mensen een handje. Je krijgt ook nog een vlaggetje van me zo dadelijk. Doe maar. Ik ben de koning van de Polonaise. En vraag je vriendelijk, slaat maar achteraan. Want in de Polonaise is iedereen hetzelfde. Omdat de neuzen dan dezelfde kant. Kijk, hier 2 muzikanten. Jullie krijgen ook een vlaggetje. En je mag ook meelopen in de Polonaise. Zal ik achter jullie aanlopen? Ja la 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 la. Ja la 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 la. Oké, luister. Het lopen in een slietje werd al snel een beetje saai. Dus keer je nu maar om, ik zeg een halve draai. De koning heeft gesproken van je hup holla die. Handjes op de schouders en loop maar lekker mee. Ik ben de koning van de Polonaise. En vraag je vriendelijk, slaat maar achteraan. Want in de Polonaise is iedereen hetzelfde. Omdat de neuzen dan dezelfde kant op gaan. Oké, dames en heren, hier komt een mededeling. Wij gaan met z'n tweeën een poortje maken. En dan gaat die Polonaise daar doorheen lopen. Wij zijn een poortje. Meneer, jij gaat voorop in de Polonaise. En de rest gaat erachteraan. Hier, door deze poort. Doe maar, gaan we lopen. 1 en 2 en 3, 4, 5. Ik ben de koning van de Polonaise. En vraag je vriendelijk, slaat maar achteraan. Want in de Polonaise is iedereen hetzelfde. Omdat de neuzen dan dezelfde kant op gaan. La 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 la. Ik hoor niks. Ja, jullie zijn allemaal te laat thuis hoor. Je had niet bij moeten zijn. Omdat de neuzen dan dezelfde kant op gaan. Omdat de neuzen dan dezelfde kant op gaan. Hartstikke hey! Ronnie Ruisdael, dames en heren. Je know de radio hier. Het is dik feest. Die straks gaan we dat nog even dubbel op. Met Suits en Ronnie Ruisdael en Sipeltje. Wat mij onbelangrijk, graag dadelijks. Heeft u last van gewrichtspijn? Ik kies Voltaren Emel Gel en ga er weer tegenaan. Voltaren Emel Gel is een geneesmiddel. De dubbele werking verlicht gewrichtspijn van knie of vinger en remt ook de ontsteking. Zo vergeet je de pijn en kun je weer genieten van de dagelijkse dingen. Lees voor het kopen de aanwijzingen op de verpakking. Bewegen blijft plezier. Voltaren. Op zoek naar een heerlijke geur of ander cadeau dat helemaal past bij jouw vader? Bij Easy Pre-XL helpen we je graag. Zowel in de winkel als op easypreexl.nl.
Kijk, wat u wilt voorkomen is dat u tegen een lamp loopt. Weer die niet te missen bal. Dus wel mist. Een steiger aanziet voor een afslag. Dus, was nou maar naar Specsavers gegaan. Want we verdubbelen tijdelijk de brillenvergoeding van uw zorgverzekeraar. Maak snel een afspraak op specsavers.nl. Nu 25% korting op bijna alle geuren en geurensets bij Easy Paris Excel. Wie vroeger online occasions zocht, kwam op van die sites waar ze ook vaatwassers en schoelbakken verkopen. Daar hebben ze toch de ballenverstand van auto's. Online occasions verdienen een site van mensen met verstand van auto's. En eindelijk is die er nu. Via BOVAG.nl, de occasion site van BOVAG bedrijven. Zeker weten via BOVAG.nl. Verras papa met een vaderdag cadeau van Formido. Want bij Formido is alles vanavond extra goedkoop. Tijdens de happy hours van 6 tot 9 uur krijg je 25% korting op bijna alles. Formido, altijd leuk voor papa's. Auto's worden intelligenter en daar kunt u nu al van genieten met de Nissan Qashqai en zijn Nissan Intelligent Mobility technologieën. Nu met gratis automaat tijdens de Make the Move actieweken. Er is al een Nissan Qashqai vanaf €399 per maand via private lease. Kom langs bij uw Nissan dealer. Nissan, innovation that excites. Kijk ze shinen. Kijk ze stralen. Al die mooie aanbiedingen. Vol in de spotlights. PlayStation viert Days of Play. Van 8 tot 18 juni schitterende deals voor PlayStation 4 en PlayStation 4 Pro. Ga naar de winkel of naar de PlayStation Store. PlayStation 4. For the players. Profiteer ook van voordeel op de Nissan Micra, Juke, Pulsar en X-Trail tijdens de Make the Move actieweken. Vraag gratis een inruilvoorstel aan op nissan.nl. Kom nu langs. Welkom bij ABD. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. We gaan eens een feestelijke weekend in met Siepelsjeu, Ronnie Ruisdaal en Soets. Wie zal ik nog Bartelië? Dit alles en nog volle meer. Nijt Nijs. We zwaren terug Dieter Seijers. Er is geen bennenlokker actief in Veenwouden. Dat zei de politie in West-Friesland. De man die het van de week foto's maken bij een bennenopvanglocatie in Veenwouden. Hier daar geen kweer maar in het zin. De man hier een ben al een skofje goel en jet en zegt het lezen in nevens hem een knienenhok. Het ging om een sliephoeske dat bennenopvangorganisaties zo vaker gebruik van maatje. De man maakte daar een foto van. Hij zei dat er daarna nog maar de opvang praat had om te vragen of zijn hokje wel normaal is. Bennenopvangorganisatie Kids First stuurde daarna de ouders van de locatie in Veenwouden een brief voor die onbekende man die het foto's maken hier. De politie had tussen contact met de man hoorn en daaruit had blikken die in dat het alle jaar een misverstand was had. Bij discriminatiemeldpunt Toemba in Ljouwert ben ze net zo blij met hoe het Sinterklaasenfeest op het heden viert wordt. Nevens Toemba-directeur Mirka Antolovic roept de rol van Zwarte Piet negatieve associaties op, dat vooral donkere ben je last van haar. Antolovic snapt ik wel dat het feest net samen verhoren worden kind, want de emoties in de Zwarte Pieten discussie rennen heeg op, zit op de social media. Mensen zijn gauw vallen in hun emoties en gaan schelden. En mensen uitschelden voor zwarten die terug moeten naar hun eigen land. En daarbij is de vraag welk land? Waarom is dit land van jou en niet van een donker iemand die hier ook generaties lang is? Juster en Joertjen, de twee zaken hoe die Zwarte Pieten discussie beide naar aanleiding van de intocht van Sinterklaas in Dokkum. Waarbij het ene protest net terugging koer en het andere u draaide op een verkeerschaos bij de Jouwer. De oude dik tussen Kortste Tille en Boetenpas moet net afsluiten worden. Dat vinden mensen die er in de buurt wonen. Ze hebben liefst maar 50 handtekens inzinnen bij de gemeente Acht-Karspelen. Die wil op de kruising van het Nonnenpaad en de Mietwaai een knip in de dik maatje. Teruggegend verkeer kan de oude dik daar net mee broeken en moet in gewoon geval omrieden. De maatregel moet nevens de gemeente sloepverkeer gaan. Om die reden bin orenmeesken krijgt voor de ingreep. En gemeenten die de bestrijding van de IK-procesjeroep net meer onkennen, kunnen het beste de help inroepen van de brandwacht. Maar dat advies komt het kenniscentrum IK-procesjeroep van de Wageningen Universiteit. Nevens dat centrum is het in Duitsland heel gebruikelijk dat de brandwacht inzet wordt voor de bestrijding van de IK-procesjeroep. De oorlest is het hier slimmer als onder andere terug de warmte van de oronetiet. Op dat hebben soort gemeenten bezuinigen op de bestrijding, werd terug de oude nesten zitten binnen. En een soort gemeenten in Friesland hebben last van de IK-procesjeroep.
In multifunctioneel centrum De Geerte in Bakhuizen zit aan het eind dit jaar een mobiel gemeenteloket. In Krienemannen kan inwoners van de gemeente de Frieske Maren daar terjochten. Het idee kwam van de gemeente en het dorpsbelang is enthousiast. Inwoners van Bakhuizen en omkrieten die kunnen vaak net uit de voeten, maar de openingstijden van het gemeenteloket op de Jouwer, op dat vinden gourmetsken dat te vier voort. Dan het waar. De zinnen erbij, er zit een beetje wien en het is weer lekker warm, 22 graden. Morgen hebben we de zinnen echt geregeld, het wordt weer 22 graden. Snijden hebben we buien en dan is het 20 graden. Stel, je rijdt in je auto en hoort deze reclame. Het zijn weer de Mitsubishi Matsweken. De Mitsubishi wat weken? De Mitsubishi Matsweken. Ja. Denk jij. En daarom vertellen we je, tijdens de Mitsubishi Matsweken is er heel veel voordeel op bijna alle modellen. En dan horen we je denken... Oh, maar dat is lekker. Alsjeblieft. Dus laat je nu matsen bij de Mitsubishi dealer. Autoraggers en Auto de Boer. Jouw Frieske Mitsubishi dealers tijdens de Mitsubishi Matsweken. In Frencher, Liaut, Jereveen en Oldermarkt. Wat is er nou lekkerder dan na een warme dag werken thuis te komen... Schat, ik ben thuis. en heerlijk te relaxen in de schaduw op je terras. Ook genieten van schaduw? Sunmaster. Meesters in zonwering. Sunmaster.nl. Kom ook op de koffie bij Kruidvat. Nu diverse Douwe Egberts en Zeo 8 pads en doosjes verwend koffie voor maar €1,25 per pak. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Deze zomer heerlijk relaxen in de schaduw op je terras. Sunmaster.nl. Meesters in zonwering. Het is een zomer vol voordeel bij Aldi. Met nu weekactie. Bijvoorbeeld runder gehakt 500 gram, 2,50. Wie wil dat nou niet? Super voordelig. En Pick & Mix met 500 gram witte druiven, 500 gram pruimen en ananas. Kies er 2 voor €3. Dat wil toch iedereen? Helemaal top. Altijd voordeel voor iedereen. Weekactie bij Aldi. Tot en met zondag. Natuurlijk, Aldi. Specsavers Hoormiete 3. Hoortoestellen zijn echt grote, lelijke apparaten. Nou, ze zijn tegenwoordig zo klein dat ze bijna onzichtbaar zijn. De kleur kan aan uw haar aangepast worden en sommige apparaatjes zijn volledig in uw oor verborgen. Er zijn veel mythes over onze hoorzorg. Het echte verhaal vindt u op specsavers.nl/mythes. De laatste getuige. De bestseller over de man die 3 concentratiekampen en een scheepsramp overleefde. De laatste getuige. Nu in de boekhandel. Er zijn veel mythes over onze hoorzorg. Het echte verhaal vindt u op specsavers.nl/mythes. Omroep Friesland. Noorderwierlijn. Wij willen de Vries. En nog een liedje Jelle hoort het erin, is muzikale dwarsplein van Friesland. Daar hebben we straks een optreden nog krijgen van Ronnie Ruisdaal van Siepelsje. Let je me even. Prachtig gewoon klaar al hier trouwens. En Suits zit er klaar van. Maar we bij Joert, ik woon het Bartelen. Dat is boatje metaal. Dat is op een bepaalde melodie. En Joert is dat Elvis Presley. En bij Jolanda, we gaan de treder hier in de studio er straks spontaan een soort van gedichtachtig iets op verzinnen. Nou heb ik in samenspraak met de heren daar in de hoeken. Bart en Geer had een mooi thema voor die betocht. Dus die is op de merken. En dan komt hij in, oh de jeugd leeft het in. Oké. Klopt jongens, hè? Ja. Ja. We houden iets meer respect als normaal gesproken. Want met Barteling kast dan eigenlijk 20 tellen en dan maar het volle bak. Maar doe maar eens even naar het optreden van Suits. Liefde in herinnering weer omhalen. Ja, die man short net, hopelijk. Nee. Nee, goed zo. Jolanda, ik sorry haast mij het Barteling. Wat denk je naar je Suits sta? Goedemiddag. Stel jezelf even voor. Ik ben Nicky Capsel, 21 jaar oud en ik zit in de band, allerleukste band, Suits. Ja, en dan ga ik even naar je buurman toe, want jullie zijn met z'n tweeën altijd de pad. En hoe heet jij? Jazeker, ik ben Daan en ik ben 20 jaar en dat is heel toevallig, maar ik speel ook in Suits. Ja. En als ik jullie zo hoor, komen jullie niet uit Groningen? Nee, klopt. Nee, ja, we komen van heine en verre. In ieder geval, Nicky komt uit Limburg en ik kom uit Gelderland. En hoe hebben jullie elkaar muzikaal gevonden? Nou ja, we hebben de opleiding Podium Kunsten muziek gestudeerd in Arnhem. Ja. En vanaf de eerste dag dat we elkaar zijn tegengekomen, hadden we eigenlijk meteen al zo'n klik. Dezelfde flauwe humor. En toen kwam het idee van laten we samen eens een keer iets gaan doen. En dat is uitgekomen op dit. Ja. Muziek, theater, cabaret, alles wat door elkaar? Nou bij een live optreden, we zijn vooral een feestband. Ja. Dus tijdens een live optreden kun je natuurlijk humoristische grappen verwachten. Maar wij zijn vooral echt op de muziek gefocust en op het feestje bouwen. Ja.
Ja, echt. Ja. Een beetje Ronnie Ruisdaal, maar dan weer net iets anders. Ja, akoestisch sowieso. En er zitten ook rustige ballads tussen, dus we zijn eigenlijk voor alles te boeken. Eigen werk of covers, of is het een mix? Het is nu een mix. En we hebben dus ook onze eerste debuutsingle pas uitgebracht. Hoe heet die? Naturel. En die gaan we nu dus ook spelen. Oké. En dat gaat eigenlijk over dames van tegenwoordig die wat minder make-up moeten hebben dan normaal. Ik heb een hok vol vrouwen hier. Suits, live in orde! Yes. Soms ben ik even niet in de stemming, wil ik niets, want ja, zo ben ik. Maar dan kom jij en maakt alles plots weer beter. Het interesseert me voor geen meter wat zij zullen vinden van hoe jij jezelf kleedt. Zolang je het zelf mooi vindt, is het allemaal oké. Maar er is wel één ding wat mij zo hard irriteert. En dat is dat je hoofd vol met foundation is gesmeerd. Ik laat haar huilen, zodat haar make-up er vanaf gaat. Want ik hou van naturel, ja ik hou van naturel. Ik laat haar huilen, zodat haar make-up er vanaf gaat. Want ik hou van naturel, want dat is wie je bent, hoe ik je Oh, jij bent misschien de allerbeste, maar weet dat je het verpestte toen jij rustig binnenkwam gelopen, uit geweest was en bezopen. Ik zei, meisje luister, je bent echt een schat. En ik hoop dat jij ook een leuke avond hebt gehad. Maar er is wel één ding wat mij zo hard irriteert. En dat is dat jouw hoofd vol met foundation is gesmeerd. Ik laat haar huilen, zodat haar make-up er vanaf gaat. Want ik hou van naturel, ja ik hou van naturel. Laat haar huilen, zodat haar make-up er vanaf gaat. Want ik hou van naturel, want dat is wie je bent, hoe ik je Ik kan wel zeggen wat ik wil, maar het maakt niet uit. Want jij hebt scheid en wij komen er niet uit. Want wat jij hoort gaat je ene oortje in en dan zo vloept de ander weer uit. Maar soms is er zo'n momentje, op dat moment ken ik je. De rode tranen voor je wang, wil je een weg, ben ik te snel. Zeg ik dat doe ik wel, veeg wat ik kan. Ik laat haar huilen, zodat haar make-up er vanaf gaat. Want ik hou van naturel, ja ik hou van naturel. Ik laat haar huilen, zodat haar make-up er vanaf gaat. Want ik hou van naturel, want dat is wie je bent, hoe ik je Dankjewel. Vind je het leuk? Ja. Vind je het gezellig hier? Ja, maar Willem de Vrees. Ja, dat ben ik, ja. Ja. Ik zou zeggen dat ik nog gefeliciteerd met die Eddie, hè? Dank je, ja, dat is wel even link. In de preulige standaard. Ja, dankjewel. De wist kijk, want u deelde net. Ja. Snoepjes. Was die een haar? Nee, straks, want dan begin ik te smakken. Dat mij net op de radio. Nou. Ik heb het ook naar mijn zin, Willem. Ja, vind je het echt leuk zo? Ja, ik vind het mooi. Die band die speelde, die maken van dat hardrockmuziek. Zie ik hou er wel een beetje van. Ja, dat was niet te hard. Ja, het was niet te luid. Nee, ik vond het wel aardig. Vond je dat een beetje leuk? Ja, heerlijk, gezellig. Zeker weten. De tweede band die was ook goed. Ja, hè? Ja. En die, met die rode jas ook. Ja. Ronnie, die komt aan nog. Vind je Ronnie wel leuker? Ja, groot feest, jongens. Ja, zo mooi wil je dan, hè? Ja, Willem. Waar kom je in wij? In Damwaren. En waar wij hem? De Klimmer. De Klimmer, wat is dat? In Damwaren. Ja, en dat is een heel mooi huis. Hebben we gekregen, een huis. Ja. Want het is
heel prachtig, mijn kwander. Heb er heel veel plezier van. En je wordt een middagje Noorderwind dus. En ik ga daar uitkozen. Want ik ga hem uitkozen met Douwe. Ja. Met Douwe en Jem en alle heren van de studio. Ja. Heren van de studio. Dat ik had bedacht om je heen. Dank u wel. Alsjeblieft. Bewaar eens nog een snoepje van me? Ja, hartstikke mooi. Ik ga weer naar Zoetsta, dik feest. Moet je het weekend nog, wat doen jullie meestal? Feesttenten, dorpshuizen, dat soort dingen? Ja, zo gek, je kunt het zo gek niet bedenken. Hierna gaan we door naar een bruiloft. Bruiloft? Bruiloft, ja. En dan staan we morgen weer in een winkel en dan in een feesttent in de avond. Dus ja, je kunt het zo gek echt niet bedenken. Gekke boel, man. Ja, gekke boel. Leuk nummer trouwens, Naturel. Hij is net uit, single? Ja, zeker. Hij is op alles te downloaden, op Spotify en iTunes. Dus ja, hij is vrij om te luisteren voor de dames en heren die het hier leuk vinden. Ja, nou, hij vindt ook wel een dik feest natuurlijk. Ja, welk nummer gaan jullie nu doen? Ja, dit is, we zijn ook een coverband nog daarnaast. Ja. Dus nu een cover. En het gaat eigenlijk over 5 minuten of over 10 minuten wordt er een feestje gebouwd. Ja. En dan hebben wij een gevoel dat het een mooie avond gaat worden vanavond. Ik vind het nu al leuk. Hartstikke leuk. Zoet, live in Noorderwind! I got a feeling that tonight's gonna be a good night. Tonight's gonna be a good night. Tonight's gonna be a good night. Ooh, tonight's gonna be a good night. Tonight's gonna be a good night. Tonight's gonna be a good night. Tonight's a night. Hey, let's live it up. Let's live it up. I got my body. Let's spin it out. Spin it up. Come on and smash it. Like oh my god. Like oh my god. Jump off the sofa. Let's kick it. Oh. I know that we'll have a ball. Get out and go out and just lose it all. I feel stressed. I don't wanna let it go. Let's go way out of space. Start losing the control. Fill up my cup. Hey, muscle top. Look at her dancing, moving, take it off. Let's break it down. We'll shut it down. Let's burn the roof. And I would do it again. Let's do it, let's do it, let's do it, let's do it, and do it, and do it. Let's live it up and do it, and do it, and do it, do it, do it. En voor de dames en heren die meekijken zeggen, komt-ie. 1, 2. I got a feeling that tonight's gonna be a good night. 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 Monday, Tuesday, Wednesday, and Thursday, Saturday, and Sunday. Yeah, you know what they say, party every day, party every day. Monday, Tuesday, en dat mag geknapt worden, hè? Saturday, and Sunday. You know what they say, party every day, party every day. Got a feeling that tonight's gonna be a good night. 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 Ja, Suits. Top. Dank jullie wel, jongens. Tot de volgende keer. Aan Ronnie Rijssel, even een keer nog even over het Bartlien. Hey, komen er nog bijeenkomsten? Je komt een Fries kampioenschap, die is er mooi trouwens. Ja, dat is de bedoeling dat er een... Ja, dat praat niet zo goed. Nee. Dat is de bedoeling dat er een Fries kampioenschap 1 oktober komt. Ja. Dat is onze grote wens. En we hopen dat veel meer mensen haar hier met de next maken willen. En het een keer proberen. Is het onder de douche proberen. Is het... in de studio hier. In de studio proberen, ja. Nee, dat zeker. Ik zou proberen het gewoon een keer. Bedenk een onderwerp. Denk er even kort
kort over na. En dan zie je hem ook zien hoe ontzettend moeilijk dat is. Dus alle lof voor Jolanda. Ja. Komende minuut is de studio weer voorbij, Jolanda. Het thema weer heel simpel. Steeds op te merken. En dan komt een oud jeugdleer de tjen. Doe maar eens battelen. Ga je gaan. Love me tender. Van de week, ja van de week, moest ik naar de markt. Wie zie ik daar, wie zie ik daar, wie zie ik daar nou staan? Het is mijn ex, het is mijn vent, van een tijd weleer. Oh jezus nou, wat zie ik daar? Hij is nog steeds zo dreig. Die vent, wat vond ik hem toen? Wat vond ik hem toen fantastisch. Zie je hem nou, oh zie je hem nou? Er is niks meer van blijven. Hij is zo fout, hij is zo smerig. Er zit niks leuks meer aan. En serieus, het is nog waar ook. Ik heb hem zien. Oh, ik krijg het van in de kramp. Mijn ex, oh mijn ex, godzijdank mijn ex. Ik ben al van hem oor. Nou is die daar, gelukkig wel, al heel ver oor. Mijn ex al lang weerom. Hij is gelukkig daar. Ik ben heel blij, want nou heb ik mijn vrijheid Dankjewel. Oh, en het is ook echt een spook om te zien. Ja. Jolanda, dit weer het battelen op deze vrijdagmiddag. Wij gaan voor terug. Ronnie Ruisdaal met je nieuwe single, hè? Ja, de nieuwe single. Zwaai met je mobiel. Zwaai met je mobiel. Ja. Studio vol met mensen. Dames en heren, Ronnie Ruisdaal. Het volgende liedje is eigenlijk bedoeld voor een donkere feesttent. Of thuis kan je je gordijnen dicht doen. En je lampje aanzetten van je mobiel. En vervolgens vraag ik aan iedereen, waar is je mobiel? Nou, laat me trillen dat ding. Waar is je mobiel? Wie is je mobiel? La la la. Gaf mijn moeder me een mobiel met internet, dat was me wat. Zeker als ik wifi had, maar klinkt er nu ineens een pling, pling, hoor ik overal. Doe weg dat ding, laat mij maar gaan, kom naast me staan. Maar doe dan wel eerst je lampje aan. Oké, ja, waar zijn die mobieltjes? Handen hoog en zwaai met je mobiel. Zwaai met je mobiel. Zwaai met je mobiel. Handen hoog en zwaai met je mobiel. Zwaai met je mobiel. Hey! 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 Mijn telefoon, dat is mijn kind. Mijn kameraad en mijn beste vriend. Sta ermee op en ga ermee naar bed. Ik neem hem zelfs mee naar het toilet. Dus word ik blij van elke pling. Mijn geluk zit in dat ding. Laat mij maar gaan, kom naast me staan. Maar doe dan wel eerst je lampje aan. Zij hebben een lampje aan. Komt ie hoor. Nog één keer. Handen hoog en zwaai met je mobiel. Zwaai met je mobiel. Zwaai met je mobiel. Handen hoog en zwaai met je mobiel. Zwaai met je mobiel. Daar komt ie. Hey. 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 Eén keer de vraag. Waar is je mobiel? Waar
is je mobiel? Oké, we gaan nog even opnieuw beginnen, langzaam. Handen hoog en zwaai met je mobiel. Zwaai met je mobiel. Zwaai met je mobiel. Handen hoog en zwaai met je mobiel. Zwaai met je mobiel. Handen hoog en zwaai met je mobiel. Zwaai met je mobiel. Zwaai met je mobiel. Handen hoog en zwaai met je mobiel. Zwaai met je mobiel. Zwaai met je mobiel. Applaus voor jezelf. Ronnie Ruijsdaal, met behulp van Siepeltje. Dankjewel! Dames en heren, ik ga nog vast maar kleerst in, want ik krijg nog een optreden van Siepeltje. Hier kan ik nog mooi even met Ronnie praten. Wat een heerlijk nummer, man. Ja, wat een heerlijk volk hier. Ja, hè? Fantastisch. Ik had je beloofd, we gaan een sfeervol einde eraan maken. Nou, je hebt niks te veel gezegd. Fantastisch. Ja, moet je nog optreden het weekend? Ja, morgen heb ik een vriendenfeestje, een klein feestje. Zondag ga ik naar Saatsveld Dancing Bruins. Volgende week treed ik op bij een staking. Ja, vorige week zat ik nog op Ibiza. Je moet vaker naar Friesland komen, vind ik. Ja, nou, maar goed. Ik heb er nou weer een aantal staan, hoor. Dus maar ik kom overal, dus... en ik ben onkruid van Gadi, dat weet je, hè? Ja. Single is wel te downloaden? Jazeker. De clip is te zien, de single is te downloaden. Alles gewoon even kijken op ronnie.nl, dan zie je alles. Kom graag weer. Oké. Dankjewel, Ronnie Ruijsdaal! We krijgen nog een optreden van Siepeltje. Ik pak even de cd erbij, want die had ze Vlien Wieke presenteert. Siepeltje en Kiepenvel, zij heet het. Wat had toen aan de Noors gekeken? Ja, ik heb verkouden. Och, heen. Voor de mensen die de radio ze had een filmpje met de Noors van Ronnie Ruijsdaal. Wie het mooi feest? Het was een fantastisch feest. Tol een heel licht bestaan. Ja, we zijn helemaal blij. Ja. CD is uit intussen. En goed verkocht al, dus fantastisch. Steen je dik gewoon leuk. Ja. Prachtige jankfoto's al. Hoe kan mensen die CD komen trouwens? Die kunnen gewoon bij ons kippie. En waar is us? En waar moet ze dan wezen? Nou, bij Geke of bij Henny of bij een oorkoorlid of op een site of via Facebook. Het kan allemaal. Je ziet er prachtig uit. Hey! Wie verkeep je aan in de studio, Jere? Ben je er klaar voor? Ja! Ik zeg even naar techniek, Martijn. Ja, doe maar. Dolf, zijn we er klaar voor? Siepeltje, live in Ordemin! Ik houd goed in, maar ik wat minder dien. Ik weer omsjoch in het tijd. Een glimke mijn tranen, zo viel ik mij doch goed. Prun van het leven, zo volle vreugde in mijn bloed. Mijn bloed zweet en tranen. Zij donder je maar op. Mijn bloed zweet en tranen. Zij vreugde, ja vreugde, de koeken is op. Ik ga lokkig west, maar ik verdrietelijk west. En vaas stitte ik mijn kop. Maar toch, ik ben lokkig, maar alles wat ik ben. Als in glorie voorbij is, maar de shame wat hij nog kent. Maar bloed, zweet en tranen. Zij donder je maar op. Maar bloed, zweet en tranen. Zij vreugden, ja vreugden, de koeken is op. Ik had weer wel jongen. Nee, ik had geen verlet. Ik bleef net gek dat ik aanzien in me mis. Ik bleef alleenig, ja echt alleenig. Geen gezeur
wezen. Moest ik zaal linnig. Mijn bloed zweet en tranen. Zij ik grunnen, ja grunnen, de koeken is op. We waren in de Prinsentuin toen er een bootje voer. Het was niet te geloven, het was Renske de broer. Hij riep, gaan jullie met me mee, dan geef ik je een toer. Ga je maar lekker zingen, dan blief ik aan het roer. Leeuwarden, mensen, wat een praat. Alles ziet er anders uit gezien vanaf de graan. Van de Prinsentuin tot het einde van de stad. We hebben in ons leven nog nooit zo mooi gehad. Leeuwarden, mensen, wat een praat. Alles ziet er anders uit gezien vanaf de graan. Langs de Olde Hoven, Kiem, wie doet wie wat. We hebben in ons leven nog nooit zo mooi gehad. Zo gleed ons bootje rustig, nee het ging niet vlug. Lachen, gieren, bukken, onder elke brug. En wij maar lekker zwaaien, we hadden veel plezier. De vrouwen aan een wijntje, de mannen aan het bier. Leeuwarden, mensen, wat een praat. Alles ziet er anders uit gezien vanaf de graan. Van de Prinsentuin tot het einde van de stad. We hebben in ons leven nog nooit zo mooi gehad. Leeuwarden, mensen, wat een praat. Alles ziet er anders uit gezien vanaf de graan. Langs de Olde Hoven, Kiem, wie doet wie wat. We hebben in ons leven nog nooit zo mooi gehad. Nu culturele hoofdstad, dat draag jij als een kroon. Ik kan er wel om janken, het is toch niet gewoon. Leeuwarden, mensen, wat een praat. Alles ziet er anders uit gezien vanaf de gracht. Van de Prinsentuin tot het einde van de stad. We hebben in ons leven nog nooit zo mooi gehad. Hey! Leeuwarden, mensen, wat een praat. Alles ziet er anders uit gezien vanaf de gracht. Langs de Olde Hoven, Kiem, wie doet wie wat. We hebben in ons leven. We hebben in ons leven nog nooit zo mooi gehad. Dit weer Siepelsje, dit weer Noorderweer live. Goed weekend. Hoi!